Goedemorgen, dames en heren. Op deze maandag 29 november, de eerste dag van de eerste bezichtiging. Nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ruim 300 hengsten ziet u de komende 5 dagen voorbij komen. Van 8 uur 's morgens tot ongeveer 6 uur 's middags is het allemaal via de livestream te volgen. Collega-speaker Dick Brummel en ik zullen u vandaag van zoveel mogelijk achtergrondinformatie voorzien van de hengsten. Met grote dank aan Brandschaap die voor de input heeft gezorgd. Vandaag krijgt u 63 hengsten te zien, 34 voor de middag en 29 na de middag. De indelingen vandaag is hetzelfde. We beginnen met 4 groepen op het straatje, dan een korte pauze en dan de 4 groepen in de kooi. Waarbij de jury na elke groep aangeeft welke hengsten een ster verdienen en door mogen naar de tweede bezichtiging in januari tijdens de hengstenkeuring. U ziet meteen al op het straatje verschijnen de nummer 1. Dat is Casper H. van Twillens. Een zoon van Gjalt uit de moedersvader van Sape 381. De fokker-eigenaar is de familie Boersma uit Stegeren. Casper heeft een verwantschap van 15,8%, is daarmee de laagste hengst van alle hengsten die we deze week zullen zien. Zijn hoogtemaat is 1,64 meter. Good morning, ladies and gentlemen. A warm welcome to all our Frisian friends from abroad. The next 5 days we will be with you with a live stream straight from Harig, where 306 stallions will be presented for the first viewing. A brand new start of the stallion selection that hopefully will lead to a number of new studbook stallions next year. The first viewing, which we will start today, is the first step. In the ring you see the number 1. It's Casper H. van Twillens. He's a son by Gjalt 426 and his mother is a sired by Sape 381. His owner and breeder is the family Boersma uit Stegeren. His kinship is 15.8% and he's the lowest of all the stallions you will see this week. His height at withers is 1.64.
Op de straat nummer 2, Jesse E., vader Alwin 469. Hij komt uit een ster AA Merrie van Tjalle 454. Fokeigenaar de familie Elgersma uit Westerholt. Jesse heeft een verwantschapspercentage van 18,5% en een stokmaat van 1,62 meter. Here you see the number 2, Jesse E. He's a son of Alwin 469 out of a star AA mare from Tjalle 454. His breeder and his owners is the family Elgersma from Westerholt. His kinship is 18.5%. His high at withers is 1.62. Nummer 3, Jesper van Hendriksheim. Jesper is een zoon van Alwin 469 uit een ster preferente prestatie AA Merrie van Deutschen 420. Gefokt en in eigendom van de familie Akkerman in Rotsterhouwelen. Jesper heeft een verwantschap van 18,2% en zijn stokmaat is 1,62 meter. Number 3, Jesper van Hendriksheim. He is a son out of Alwin 469 out of a star preference prestatie AA mare from Deutschen 420. His breeder and owner is the family Akkerman out Rotsterhouwelen. His kinship is 18.2%.
His height at withers is 1.62. Nummer 4. Jort van de Wisselplaats. Ook weer een zoon van Alwin 469 uit een sterrenmerrie van Maaien 440. Jort is gefokt in een eigendom van B. Kramerkiel uit Windeweer. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,6 en een stokmaat van 1,64 meter. Here you see Jort van de Wisselplaats. He's a son of Alwin 469 out of a star mare from Maaien 440. He is bred and owned by B. Kramerkiel at Windeweer. His kinship is 18.6%. His height at withers is 1.64.
Nummer 5. Jouke van der Lange Ekers. Een zoon van Alwin 469 uit de stermerrie van Eibert 419. Jouke is gefokt en in eigendom van H. Bakker uit Haskehorne. Hij heeft een verwantschap van 18,7% en een hoogtemaat van 1,62 meter. Here you see Jouke van der Lange Ekers. He is the son out of Alwin 469 and the star mare from Eibert 419. He is bred and owned by H. Bakker in Haskehorne. His kinship is 18,7% and his height at withers is 1,62. Hengst nummer 6, Laurens R.S. Een zoon van Jurre 495 uit een ster-sportmerrie van Norbert 444. Fokker-eigenaar is de heer R. Bos uit Bolsward. Het verwantschap van Laurens is 18,3%. Zijn stokmaat is 1,63 meter. Here you see Laurens R.S. He's a son out of Jurre 495, out of a star sportmare from Norbert 444. He is bred and owned by R. Bos uit Bolsward. His kinship is 18,3%. His height at withers 1,63.
Hengst nummer 7. Joekel van de Zunne. Een zoon van Epke 474 uit een sterpreferente Lodewijk 431 dochter. De fokker is Johan Onderdijk uit Zwolle, eigenaar de familie Kleinstra uit Groningen. Joekel heeft een verwantschapspercentage van 18,2 en een hoogtemaat van 1,65 meter. Here you see Joekel van de Zunne. He's a son out of Epke 474 and a star preferent mare from Lodewijk 431. His breeder is Johan Onderdijk uit Zwolle and his owner is the family Kleinstra uit Groningen. His kinship is 18.2%, his height at withers 1.65. Hier ziet u nummer 8, Lennart. Een zoon van Vonger 478 uit de stermerrie van Sape 381. Fokker-eigenaar is Breeding Farm Snavelhof uit Zuidwolde. Lennart heeft een verwantschapspercentage van 17,2%. Zijn hoogtemaat is 1,63. Here you see number 8, Lennart. He's a son out of Vonger 478. And his mother is a star mare from Sape 381. His breeder owner is Breeding Farm Snavelhof in Zuidwolde. His kinship is 17.2%. His height at withers 1.63.
Nummer 9. Jackson van Melman. Een zoon van Jurre 495. Uit een sterrenmerrie van Wopke 403. Fokker-eigenaar is Jan Melman uit Amsterdam. Het verwantschap van Jackson is 18,2%. Here you see Jackson van Melman. He's a son out of Jurre 495 and his mare is a star mare van Wopke 403. His breeder and owner is Jan Melman uit Amsterdam. The kinship of Jackson is 18,2%. Dat was de presentatie van nummer 9. Dan krijgen we nummer 12. Geld van de Boerenstreek. Komt uit stam 61. Een jonge Elias. En de moeder is Nienke van de Boerenstreek. Een stermerrie uit Tjalle. De fokker is H. Algra uit Ureterp en Hilly Algra uit Ureterp. En de eigenaren zijn de heer P. Spaan uit Niebert en mevrouw I.G. Baron uit Niebert. Nummer 12, Gjalt van de Boerenstreek. Elias is de vader. De moeder is Nienke van de Boerenstreek. Een stermar. De breeder is H. Algra uit Ureterp en Hilly Algra uit Ureterp. De owner is P.
Peter Spaan-Niebert en mevrouw I.G. Baron-Niebert. De kinship is 17.9. Nummer 12 staat opgesteld voor de jury, Gjeld van de Boerenstreek. En nummer 12 is een grote hengst, 1,72. Height of Widders, 172. Nummer 11 staat inmiddels bijna voor de jury. Kelvin van het Waard. Hij is stam 191, geboren op 2 mei 2019. De vader is Jurre. De moeder is Quinnet van het Waard, een stermerrie uit Tjalke. En de fokker-eigenaar is T. Bruggeling uit Holwert. De hoogte is 1,60 de stokmaat. En de verwantschap 18,1. Nummer 11, Kelvin van het Waard. Jurre is de vader. De moeder is Quinnet van het Waard. Stemmer, breeder en owner T. Bruggeling Holwert. Height is 160. En de kinship 18.1.
En tevens is Jurre ook een van de hoofdaanvoerders deze dagen van de jonge hengsten. Met, als ze allemaal aanwezig zijn, 29 nazaten. Nummer 13 staat inmiddels opgesteld. Jaring, Vrouwtje. Komt uit stam 82. Nummer 13, Jaring, Vrouwtje. Stam 82, geboren op 15 juni 2019. Een zoon van Hette. De hengst komt uit Vijkje Vrouwtje, een model sportpreferente Mary uit Feitse. De fokker-eigenaar is J.G. van der Linden uit Terwispel. En het verwantschap is 18,9. Nummer 13, Jaring Vrouwtje. De vader is Hette. 481481. De moeder is Vijkje Vrouwtje. Model Sport Preferent Mare from Feitse. De kinship is 18,9. Breeder en owner J.G. van der Linden Terwispel.
En inmiddels staat opgesteld nummer 14. Jabik van de Igmarik. Komt uit stam 97, geboren op 1 mei 2019. De vader is Johannes. De moeder is Heitske van Verwalde, een kroonsportmerrie. Fokker-eigenaar de heer J. Hilverda uit Akmarijp. En de verwantschap is 18,3. En de stokmaat 1. En de stokmaat is 1,63 meter. Nummer 14, Jabik van Egmarip. Born 1 May 2019. The son of Johannes, 484. The mother is Heitske van Verwalde, Crown Sportmare from Heitse. Breeder owner, Mr. J. Hilverda uit Akmarij. Heider with us, 163. And the kinship, 18,3. En dat was de presentatie van nummer 14. Nummer 15 is niet aanwezig. Nummer 15 not present. En dan zien we nummer 16 rustig naar de jury stappen. En dat willen ook graag de juryleden, dat ze graag zo rustig mogelijk voorgesteld worden. Zowel in de stap en de draf. In alle rust. Zo kunnen ze goed beoordeeld worden. Op hun gangen en op hun tact. En inmiddels staat nummer 16. Het zijn nog jonge hengsten, ze moeten nog veel leren, maar ze doen het allemaal maar weer netjes. Jeen van der Marren, stam 15. En Johannes, uit een stermerrie van Maurus, dynamieke dame. De fokker-eigenaar is K. Sipma uit Aalsum. De hoogte is, de stokmaat is 1,69. En de verwantschap is 18,1. Nummer 16, Jeen van der Marren. Johannes is de vader. De moeder is dynamiek dame. De stermaar van Maurus. Breeder owner K. Sipma uit Aalsum. Heider with us 169. En de kinship 18,1. Nummer 16, nummer 16.
En dat was de presentatie van nummer 16, Jeen van der Marren. En dan wachten we even op de volgende hengst. En die komt er inmiddels alweer bijna aan. Het is even een hele organisatie natuurlijk. Achter worden ze gemeten en worden ze al lineair gescoord. En dan komen ze in een mooie stap hier naar de straat. En daar zullen ze nog eens bekeken worden door de jury. En dan gaan ze over in stap en draf. Nummer 17, Jelle van Bloemhof. Johannes 484 is de vader. Grevinne van Lutke-Penjem. Ster preferent prestatie, Mary, is de moeder. En de moeder is een jonge Ulke. Fokker-eigenaar F. Bloemhof, Bolsward en de heer J. Bloemhof uit Bolsward. Verwantschap is 18.1. Nummer 17, Jelle van Bloemhof. De son of Johannes 484. De moeder is Grevinne van Lutke-Penjem. Star preferent prestation. Grevinne is a daughter of Ulke. Breeder and owner is F. Bloemhof, Bolsward. En Mr. J. Bloemhof uit Bolsward. De kinship is 80.1. Nummer 17, nummer 17. En dan mag zich nummer 18 opstellen voor de jury. Jelmer J. Stal de Nieuweweg. Komt uit stam 15. Geboren op 24 april 2019.
De vader is Jurre 495. En de moeder is Jetske W. van Detkum. Een stermerrie uit Tjalle. Fokker-eigenaar is M. Visser uit Opperdoes. En de verwantschap is 18,4. Jelmer J. Stal de Nieuweweg. De vader is Jurre. De moeder is Jetske W. van Detkum. Starmare from Tjalle. Breeder owner M. Visser uit Opperdoes. En de kinship is 80,4. Nummer 18, number 18. En de schofthoogte van deze hengst is 1,65. Height of withers 165. Nummer 20. Jildert Moira F. Een zoon van Johannes 484. Uit Moira Prinseske F. Een stermerrie van Norbert 444. Jildert is gefokt en in eigendom van A. Finnema uit Luttelgeest. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,5 en een hoogtemaat van 1,65 meter. Here you see number 20. Jildert Moira F. He is a son of Johannes, out of Moira Prinseske F. and she is a star mare from Norbert. His breeder owner is A. Finnema Luttelgeest. His kinship is 18,5%. His height at withers 1,65.
Nummer 19. Jort de H. Zoon van Jurre 495 uit Wedalieke. Stamboek A-merrie van Hessel 480. Fokker-eigenaren Jelle de Haan en Anissa Krol uit Sint-Anna-parochie. Jort heeft een verwantschapspercentage van 18,1% en zijn stokmaat is 1,68 meter. Here you see Jort de H. He's a son out of Jurre 495, out of the hutbook of the studbook A-mer Wedalieke van Hessel 480. His breeder owner is Jelle de Haan and Anissa Krol, Sint-Anna-parochie. The kinship of Jort is 18.1%. His height at width is 1.68. Nummer 21. Karaat van Bielefeld. Een zoon van Epke 474 uit Felicitas van Bielefeld. Een stermerrie van Tjalke 397. Karaat is gefokt en in eigendom van de familie H. Bijsner uit Bielefeld. Zijn verwantschap is 17,7%. Zijn stokmaat 1,69 meter. Here you see number 21, Karaat van Bielefeld. He is a son out of Epke from Felicitas van Bielefeld, a star mare from Tjalke 397. His breeder and owner is the family Bijsner Bielefeld. His kinship is 17.7%. His height at width is 1.69.
Nummer 22. Jorrit van de Vijf Eiken. Een zoon van Johannes 484 uit Jet M. Een stamboekmerrie van Ilke 382. Jorrit is gefokt in eigendom van J. Bruinsma in Zandhuizen. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,5%. Here you see number 22, Jorrit van de Vijf Eiken. He's a son of Johannes 484 out of Jet M. And she's a mare from Ilke 382. His owner and breeder is J. Bruinsma Zandhuizen. And his kinship is 17,5%. Nummer 24. Jeldert van de Schans. Een zoon van Jurre 495 uit Listje van Hoeve Jacolie.
een sterrenmerrie van Tjerk 328. Jeldert is gefokt door B. Katteloe uit Balkbrug en in eigendom van stal Chardon aan Jorwert. Jeldert heeft een verwantschapspercentage van 18% en een stokmaat van 1,65 meter. Here you see number 24, Jeldert van der Schans. He's a son out of Jurre 495 and his dam is Jiske van Hoeve Jacoli, a star mare from Tjerk 328. Jeldert is bred by B. Katteloe Balkbrug and owned by stal Chardon in Jorwert. His kinship is 18%, his height at withers 1.65. Nummer 25, Jannes van Lapinenburg. Zoon van Jurre 495 uit Gesina van Lapinenburg, model AAA-merrie van Maurus 441. Jannes is gefokt in eigendom van de familie Boot uit Hillegom. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,9 en een stokmaat van 1,65 meter. Here you see number 25, Jannes van Lapinenburg. He's a son out of Jurre 495, out of model mare AAA Gesina van Lapinenburg. She's a daughter of Maurus 441. Jannes is bred by the family Boot Hillegom. His kinship is 17.9%. His height at withers 1.65.
Nummer 26. Jilke van Lietz-Tellens. Een zoon van Tiede 501 uit Richt van Lietz-Tellens, Ster A-merrie van Dries 421. Jilke is gefokt in eigendom van de familie Schra-Schurer uit Wommels. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18% en zijn stokmaat is 1,63 meter. Here you see Jilke van Lietz-Tellens. He's a son of Tiede 501 out of Richt van Lietz-Tellens, a star A-mare from Dries 421. Jilke is bred and owned by R. Schra en J. Schuren Wommels. His kinship is 18%, his height at width is 1.63. En dan gaan we inmiddels beginnen aan de laatste groep, voordat we straks naar de kooi gaan. Na deze groep even een kleine pauze. En dan gaan we aanvangen met de kooi. In deze groep hebben we een aantal afmeldingen, 28, 29 en 31. Maar inmiddels staat wel voor de jury nummer 27, Libbe de Bel. Geboren op 18 maart 2019. De vader is Jurre. De moeder is Wiesje van Noordwijk, een stamboekmerrie uit Olof. De fokker-eigenaar is A. Notenbomer uit Kornhorn. 1,64 en een verwantschap van 17,7. Number 27, Libbe de Bel, a son of Jurre. De moeder is Wiesje van Noordwijk. Mother's father is Olaf. Breeder-owner A. Notenbomer uit Kornhorn. Height width is 164. En de kinship is 70,7. Nummer 27, number 27.
Nummer 28 en nummer 29 zijn niet aanwezig. 28, 29 not present. Dan gaan we naar nummer 30. Stapt inmiddels mooi vanaf de linie en scoort dus hier naar de jury. En mag zich dan ook opstellen, nummer 30. Jelke Jens van de Quatrebras. Geboren op 24 maart 2019. De vader van Jelke is Jurre. En de moeder is Emma van de Origa-Staten, een stermerrie van Mijnze. Fokker-eigenaar R. de Graaf uit Noordbergen. De stokmaat is 1,65 en de verwantschap is 17,7. Nummer 30, Jelke Jens van de Quatrebras. De vader is Jurre, de moeder is Emma van de Origa-Staten, starmare van Mijnze. Breeder-owner R. de Graaf Noordbergen. Heider Widders 165 en de kinship is 70,7. Nummer 30 is inmiddels in de baan.
En zoals we zien is nummer 32 alweer terug naar zijn stal. En zien we inmiddels nummer 33 bijna voor de jury staan. En eens wordt weer even netjes opgesteld. Joep VW. En Joep is een jonge jurre, geboren op 8 maart 2019. De moeder is Duke van der Olde met de Moorten. Een stermerrie uit Duitsen. Fokker-eigenaar J. van Wijnkoop uit Wolvenga. De stokmaat is 1,63 en de verwantschap is 17,9. Joep, VW. A son of Jurre, 495. De moeder is Duke van der Olde met de Moorten. Stermer from Duitsen. Breeder-owner J. van Wijnkoop uit Wolvenga. Heidewidders 163. En de kinship is 17,9. Nummer 33 staat opgesteld. En dan krijgen we hierna nummer 34 en dan is ook de laatste van deze 4 groepen. En dan gaan we eerst de hengsten weer vanaf begin presenteren in de kooi. En ik neem aan dat we na nummer 34 even een kleine pauze hebben. Dan krijgen we nummer 34. De laatste voor een kleine pauze, neem ik aan. En daarna gaan we weer bij nummer 1 starten. En zien we de hengsten terug in de kooi. En dan mogen ze vrij hun kunsten laten zien. Nummer 34, Jelger van Merenstaten.
geboren op 10 april 2019. Lodewijk 431 is de vader. En de moeder is Nienke van der Meerenstaten, een stamboekmerrie van Fabe. Fokker-eigenaar is J. Vriend uit Zuidermeer. De stokmaat is 1,62 en de verwantschap 16,8. 34, Jelger van der Meerenstaten, a son of Lodewijk. En de mother is Nienke van der Meerenstaten, a studbookmare from Fabe. Breeder owner is J. Vriend Zuidermeer. Hideaway is 162 en de kinship is 60,8. Nummer 34. En zoals ik al aangaf, dan gaan we zo weer starten met nummer 1. Waar we vanmorgen om 8 uur mee zijn begonnen in de kooi. Maar eerst even een kleine pauze.
Nou, dames en heren, heel hartelijk welkom bij de presentatie in de kooi. We zijn vanmorgen om 8 uur begonnen met 4 groepen met jonge hengsten op het straatje. En inmiddels na een lekker bakje warme koffie staat ons kooiteam klaar om de jonge hengsten in de kooi te ontvangen. En ze daar in een vrije beweging te begeleiden. Good morning, ladies and gentlemen. We are ready for the young stallions for their free movement in the cage. Our cage team is ready for the young stallions. This morning we saw 4 groups of young stallions on the street. And we will continue their presentation in the cage with the free movement. Want u weet het, dames en heren, bij de eerste bezichtiging gaat het erom, zijn de hengsten sterwaardig om door te kunnen naar de tweede bezichtiging, die straks in januari met de hengstenkeuring zal plaatsvinden. Dus na de lineaire beoordeling en de beoordeling op het straatje volgt nu de presentatie in de kooi, het vrij bewegen van de jonge hengsten. Samen met mijn collega Dick Brummel zullen wij de komende 5 dagen toelichting geven op de jonge hengsten die u voorbij ziet komen. En natuurlijk met grote dank aan de Brandschaap die zijn fokkerijkennis heeft ingezet om mooie achtergrondinformatie van de jonge hengsten bij elkaar te zoeken. U ziet inmiddels in de arena nummer 1 en dat is Casper H. van Twillens. And you see the number 1, Casper H. van Twillens. Hij is een zoon van Gjalt 426 uit Hester van Twillens. Een ster sportmerrie van Sape 381, gevolgd door een sterpreferente dochter van Kijmpe 261. En dan Betske, sterdochter van Durk 215. Casper heeft een verwantschap van 15,8% en een hoogtemaat van 1,64 meter. Hij komt uit de Van Twillens fokkerij van de familie Boersma uit Stegeren. En een volle zus van hem, Romy H. van Twillens, werd op de locatiekeuring 2020 model. En zij legde ook een IBOP-proef af die goed was voor een triple A-notering met 82 punten. Verderop in de afstamming van deze Casper komen we ook Meine van Twillens tegen, die succesvol tuigpaard was met wijlen Mart van Daal. And ladies and gentlemen, you see Casper van Twillens. He's a son out of Gjalt 426
out of a star sport mare van Sape 381. And then in his mother line, a star preferent mare from Kijmpe and a star mare from Dirk 215. A full sister of Casper was declared model last year, and she had an IBOB test with 82 points, so she's AAA predicate. Casper has a kinship of 15.8%, and his height at Widders is 1.64. With this kinship, he is the lowest stallion of all 306 stallions, which will be presented this week. Met 15,8% verwantschap is Casper de hengst met de laagste verwantschap van alle hengsten die u deze week zult zien. Nummer 2 is Jesse E. Een zoon van Alwin 469 uit een ster AA-merrie van Tjalle 454. Zijn grootmoeder is een stermerrie van Sape 381 en zijn overgrootmoeder een sterpreferente Wina, een dochter van Heerke. Jesse heeft een verwantschap van 18,5% en een hoogtemaat van 1,62 meter. Hij komt uit merriestam 1. Jesse E. is a son of Alwin 469 out of a star AA mare from Tjalle. His grandmother is a star mare, his great-grandmother a star preferent mare from Heerke. His kinship is 18.5% and his height at Widders 1.62. Jesse is from Mary line number 1. He is from the breeding from the Elgersma family. Jesse is gefokt door de familie Elgersma uit Westerholt. En van zijn moeder, de Tjalle-dochter, is Jesse de eerste nakomeling.
Nummer 3, Jesper van Hendriksheim. Gefokt door de familie Akkerman uit Rotsterhouwle. Jesper is een zoon van Alwin 469 uit Wiskje van de Slingeberghoeve. Ster, preferent, prestatie, dubbel A. Een dochter van Deutschen 420. Zijn grootmoeder is een stermerrie van Tjerk en zijn overgrootmoeder een sterpreferente merrie van Oege 267. Jesper komt uit merriestam 177, heeft een verwantschap van 18,2% en een stokmaat van 1,62 meter. Jesper heeft inmiddels een aantal halfzusters die kroon al zijn geworden, waarvan één volle zus die ook een dubbel A-notering kreeg voor haar IBOP. Ook een halfbroer van Jesper scoorde al triple A en ook zijn andere kroonzuster heeft een triple A-notering. Here you see Jesper van Hendriksheim. He's a son of Alwin out of Wiskje van de Slingeberghoeve, a star preferent prestatie mare double A from Deutschen 420. His grandmother is a star mare from Tjerk. His great-grandmother is a star preferent mare from Oege 276. Jesper is from mare line 177. He has a kinship of 18.2%. His height as withers is 1.62. Jesper also has a full sister, who is crown, double A, and a half sister is crown, triple A. A half brother is a star son with a triple A note. In de ring ziet u nu nummer 5. Nummer 4 wordt niet meer gepresenteerd. Nummer 5 is Jouke van de Lange Ekers. Jouke is een zoon van Alwin uit een stermerrie van Eibert 419. Zijn grootmoeder is Liesbeth van der Lange Ekers, sterpreferent prestatie en een dochter van Tjerk 328. Zijn grootmoeder is tevens de moeder van Bikkel. En ze is preferent prestatie geworden op basis van haar 6 nakomelingen. Jouke is van merriestam 19. Hij heeft een verwantschap van 18,7% en heeft een hoogtemaat van 1,62. Here you see number 5, Jouke van de Lange Ekers. He is bred and owned bij de familie Bakker
uit Haskehorne, and he's from Meerlijn 19. He's a son of Alwin, and his mother is a star mare from Eibert 419. His grandmother is Lisbeth van der Lange Ekes. She's a star preferent prestatiemare from Czech 328, and also the mother of stallion Bickel 470. Lisbeth became a preferent prestatie on her first 6 offspring. Jouke has a kinship of 18.7%, and his height at Withers is 1.62. Number 6. Nummer 6, Laurens R.S. Zoon van Jurre 495 uit een ster-sportmerrie van Norbert 444. De grootmoeder van Laurens is Wiekelientje T.J., een dochter van Chris 358. Ze is ster-preferent prestatie. Ze heeft inmiddels 3 sportnakomelingen. En voor Wiekelientje komt Coraline van Koortwald, een sterdochter van Pieter 312. Laurens komt uit Merriestam 50. Hij heeft een verwantschap van 18,3% en een hoogtemaat van 1,63 meter. Here you see number 6, Laurens R.S., a son of Jurre, out of a star sport mare from Norbert. His grandmother is a star preferent prestatie mare from Christ, and his great-great-grandmother is a star mare from Pieter 312. Laurens is from Meerlijn 50. His kinship is 18.3% and his height at Withers is 1.63. Laurens is gefokt door de familie Bos uit Polswart.
In de ring hengst nummer 8, Lennart. En de zoon van Vonger 478 uit Winka van de Hanenburghoeve. Een stermerrie van Sapen. Zijn grootmoeder is Jinka van de Hanenberghoeve, ook een stermerrie uit Anne 340. En dan volgt in zijn pedigree Hilja van de Hanenberghoeve, sterpreferent van Gerlof 294. Lennart komt uit de merriestam 27. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,2 en een hoogtemaat van 1,63 meter. De volle zus van Lennart is Danielle Alita. Kroonmerrie, een dubbel A en kampioen van Groningen-Drenthe 2019 op de Fokdag. Lennart is gefokt door Breeding Farm Snavelhof BV in Zuidwolde. He's a son out of Vonger, 478, and his mare is a star mare from Sapen. His grandmother is also a star mare from Anne 340, and then a star preferent mare from Gerlof 294. Lennart is from mare line 27. His kinship is 17.2%. And his height at width is 1.63. A full sister of Lennart was a champion at the breeding day in Groningen-Drenthe 2019. She's a Crown AA mare. Nou, en met de presentatie van nummer 8 is deze eerste groep voor de eerste bezichtiging afgerond. En u ziet de jonge hengsten in de ring verschijnen. De jury zal ook naar binnen komen om de uitslag te geven voor deze eerste groep. Met 6 jonge hengsten. So this was the first group with the young stallions in their presentation in the cage. You see all 6 stallions. And our judges will enter the ring to announce
what the results are of these young stallions. The question, of course, is, are they getting a ticket for the second viewing at the stallion inspection in January? De jury bevindt zich inmiddels in de baan. De hengstenkeuringsjury bestaat uit Corrie Terpstra, Rijen van Woudenberg, voorzitter Piet Bergsma. En ze hebben met Ellen van Gastel een aspirant jurylid in hun midden. Goedemorgen. Nou, de kop is er weer af. Eerste groep door de kooi. Ik kan wel zeggen, we hebben er mooi weer bij, maar we zitten binnen dus, en warm. We hebben de eerste groep hengsten gehad. En we beginnen met nummer 1. Die mag door naar de volgende ronde. Nummer 2 is een hengst met heel veel ras, een edel hoofd. Heeft een lange hals, een goede schouderligging, zou in de bovenlijn iets sterker mogen. Vrouwkruis lende-aansluiting zou iets sterker mogen zijn. Het kruis is iets hellend en het achterbeen is iets sabelbenig. De draf was voldoende door het lichaam, zou iets meer tot dragen mogen komen. De galop was voldoende bergop en voldoende ruim gesprongen. In stap zou iets correcter moeten zijn voor ster. Nummer 3 mag een rondje verder.
Nummer 5 is een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Een paard met veel behang. Heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is, ietsje stijl in zijn schouder. Een sterke bovenlijn. Kruis is iets hellend. Het paard zou ook iets meer kwaliteit in zijn beenwerk mogen hebben. De stap is voldoende ruim met lichaamsgebruik. De draf is ook voldoende ruim, maar iets neerwaarts zou iets meer bergop mogen draven. En ook in galop zou je meer bergop moeten en iets ruimer springen. Nummer 6 is ook een paard wat iets edeler in zijn hoofd mag zijn. Iets zwaar in zijn hals die wat diep uit de borst komt. Het paard heeft een sterke bovenlijn, ook een voldoende lang kruis. In stap zou je het voorbeen iets verder weg mogen zetten. In draf is hij voldoende ruim, maar is hij iets op een voorhand, zou ik iets meer moeten reizen in het front. Galop is voldoende ruim en ook voldoende opgesprongen. Nummer 8 gaat een ronde verder. Ja, en de resultaten van de eerste groep heeft voor 3 jonge hengsten een ticket opgeleverd voor de tweede bezichtiging. De nummers 1, 3 en 8 zien we terug op de hengstenkeuring volgend jaar. Dus first group of young stallions give a ticket for 3 horses, number 1, number 3 and number 8. Go further for the second viewing. En zo hebben we alweer de eerste groep gehad in de kooi en gaan we over naar de tweede groep. De jury hebben hun plaatsen weer ingenomen. De aandrijvers staan er weer klaar voor. En de eerste komt in de baan. Nummer 11. Kelvin van het Waard. (18,1) verwantschap. En een stokmaat van 1,60. De vader is Jurre. De fokker-eigenaar is T. Bruggeling uit Holwerd. Kelvin die komt uit Quinnet van het Waard. Tjalke-merrie, stermerrie van Tjalke. En daarvoor zien we Tetje H. Een tjerkmerrie met ster preferent. In 2019 kwam er uit deze lijn ook een kampioen op de fokvereniging bij Tabelhoort. En de grootmoeder Tetje, de sterpreferente, maar die is de stammoeder van de Witwaard fokkerij. Van de succesvolle fokker Theo Bruggeling. Nummer 11, Kelvin van het Waard. Jurre uit de oude Tjalke Stermar. Quinnet van het Waard.
In the mother line we find Tetje H, a Ster Preferent mare. The kinship is 81, and the height width is 160. Number 11. En dat was de presentatie van nummer 11, Kelvin. That was the presentation of number 11, Kelvin van het Waard. En dan komt de volgende in de baan, nummer 12, Gjalt van de Boerenstreek. Komt uit stam 61, geboren op 15 februari 2018. Een stokmaat van 1,72 en een verwantschap van 17,9. De vader is Elias, 494. De fokker is de heer Algra uit Ureterp en Hilly Algra uit Ureterp. Eigenaar is de heer Peter Spaan uit Niebert en mevrouw Ikie Baron uit Niebert. De moeder is Nienke van de Boerenstreek, een Tjalle stermerrie. En de moeder van Nienke, dat is Terza FR. En dat is een stermerrie met een dubbel A predicaat erbij. En de zus van de moeder van deze hengst heeft een triple A kroonpredicaat. Met 83 punten onder het zadel en 81,5 punt aangespannen.
Nummer 12, Jalt van de Boerenstreek. Kinship 70.9. Hide Widders 172. De vader is Elias. En de moeder is Nienke van de Boerenstreek. A star mare from Tjalle. En dan gaan we naar de presentatie van nummer 13. Jaring Vrouwtje. Komt uit stam 82, geboren op 15 juni 2019. Dus nog een betrekkelijk jonge hengst. Verwantschap 18.9 en de schoftmaat is 1,62. De vader is Hette en de moeder is Fijkje Vrouwtje. Een model sportpreferente AA Mary uit Feitse. Daarvoor hebben we Oekje Vrouwtje zitten, een sterpreferente Mary. En daarvoor Weminette, ook een preferente Mary. De grootmoeder van deze hengst is de moeder van de stamboekhengst Meeuwis 438. Een Foekje Vrouwtje, ook uit deze lijn, werd afgelopen zomer nog kampioen op de fokdag in Wolvenga. Nummer 13, Jaring Vrouwtje, Hide of the Widders 162, Kinship 89. De moeder is Fijkje Vrouwtje, een model sport preferent mare from Feitse. De grandmother is Oekje Vrouwtje, een Oege ster preferente mare. En de fokker-eigenaar is J.G. van der Linden uit Terwispel.
En zoals u ziet mogen ze na het losse draven en galopperen nog even een stukje aan de hand draven en daarna rustig in stap de baan verlaten. En dit was dan ook de presentatie van nummer 13. En inmiddels komt nummer 14 de baan binnen. Jabik van Egmariep. Uit stam 97, geboren op 1 mei 2019. Een verwantschap van 18,3 en de schoftmaat is 1,63. Fokker-eigenaar is de heer J. Hilwerda uit Akmarijp. De vader is Johannes en de moeder is Heitske van Verwalde. Een Heidse merrie, een kroonsportmerrie. En de stalnaam zegt het al een beetje, dat is uit de succesvolle stam van Klaas Bakker. De grootmoeder van deze hengst, Samarinska van Verwalde, is kroonjuweel. Sterpreferent. Dan gaan we nog verder weer terug. Femke van Verwalde, ook een sterpreferente merrie. En dan krijgen we Grietje van Skuzum, ook sterpreferent. Dus veel preferent bloed in deze hengst. Nummer 14. Nummer 14, Jabik van Egmariep. Kinship 80.3. Heider with us 163. It's the son of Johannes. The mother is Heitske van Verwalde. From the great breeding stable Klaas Bakker. And the mother is Crown Sport. And then we see a lot of preferent blood in this line. Number 14.
Nummer 16 in de baan, Jeen van der Marren. 18.1 verwantschap, 1,69. Schofthoogte, Johannes. Uit de stermerrie van Maurus, Dynamiek, dame. Fokker-eigenaar is heer Kaas Sipma uit Alsem, nummer 16. Voor de moeder zien we dan nog Lyrieke dame, een sterpreferente merrie. En daarvoor nogmaals preferent. Deze komt uit de fokkerij van Ietsen de Vries. Grootmoeder was preferent, of is preferent op de eerste 5 nakomelingen. En de moeder is voorlopig kroon en heeft 1 ster nakomeling met een triple A. Nummer 16, Jeen van der Marren. The son of Johannes, de moeder is Dynamiek dame, een stermare from Maurus. Breeder en owner is Kaas Sipma uit Aalsum. Kinship 80.1 and the height of the withers 169. Nummer 17, Jelle van de Bloemhof. Komt uit stam 50. De stam waar 47 hengsten hun opwachting maken deze week. Een van de grootste stam. Een jonge Johannes. Met een verwantschap van 18.1 en de stokmaat is 1,68. En komt uit Grevine van Lutkepenjum. Dat is een sterpreferente prestatiemerrie van Ulke. En dan vinden we Eelvrouw van Lutkepenjum, een sterpreferente merrie. En dan komen we bij Setske F, de moeder van Beert. Sterpreferent prestatie. De moeder is ook de moeder van Chalbert, kroonjuweel. En is uit de succesvolle foklijn van Wijlen Nanne Ozinga. En de fokker-eigenaren zijn F. Bloemhof uit Bolsward en de heer J. Bloemhof uit Bolsward. Nummer 17, Jelle of de Bloemhof. Kinship 80.1. Heider Widders 168. It's the son of Johannes. De moeder is Grevine van Lutkepenjum. Star preferent prestation. A mare from Ulke. Out the famous breeding line from Lutkepenjum. De moeder is ook de moeder van de Studbuck Stallion Chalbert 460.
Nummer 18, Jelmer J. Stal de Nieuweweg. Komt de stam 15. Geboren op 24 april 2019. Een verwantschap van 18,4. Schofthoogte 1,65. De vader is Jurre. Fokker-eigenaar is M. Visser uit Opperdoes. De moeder is Jetske van Detgem. Een stermerrie uit Tjalle. En dan komen we bij Willy van Detgem. Dat is een kroon sportpreferente merrie van Olof. Dan krijgen we Femke van Detgem. Sterpreferent prestatie. En dan komen we bij de Jolly. Ook sterpreferent. Dus veel preferent bloed in deze hengst. Dus ook uit de lijn van Johannes. En de overgrootmoeder is de moeder. Of ja, de overgrootmoeder is dus ook de moeder van Johannes. Nummer 18, Jelmer J. Stal de Nieuweweg. Jurre is de vader. De moeder is Jetske van Detgem, een starmare from Tjalle. Breeder owner is M. Visser uit Opperdoes. Kinship 80.4. En de height of the withers 165. And this stallion came out the same breeding line from Johannes. En dat was dan ook alweer de laatste volgens mij van deze groep 2. Nummer 18. Nog even aan de hand draven. En dan zal hij rustig in stap de baan verlaten. En dan kan hij weer aansluiten bij de anderen. En dan hebben we de tweede groep weer compleet, mooi in stap. De jury zal hun plaats weer innemen midden in de baan. Nummer 11, nummer 12, nummer 13, nummer 14, nummer 16, nummer 17 en nummer 18. We hebben de groep compleet. Nummer 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18. And we shall see which stallion go to the second viewing in January.
En ik wilde bijna zeggen voor de tweede bezichtiging naar Leeuwarden, maar ik hoor net dat dat ook hier in Hardrik zal gaan plaatsvinden. En de uitleg hoef ik er bijna niet meer bij te geven. Het woord krijg ik bijna niet meer uit de mond, maar door het hele COVID-gebeuren is alles weer anders geworden. Helaas. Maar zoals we afgelopen zomer al op de centrale keuring zagen, hier in Hardrik een prachtige locatie en ook hier binnen hebben ze het goed voor elkaar. En zijn we natuurlijk ook blij met deze locatie hier in Friesland. En het is altijd even leuk weer ook te zien dat ze dan even mooi samen in de groep rondstappen. Vaak geeft dat ook een beetje rust bij de hengsten. En de jury zal ze nu nog eens even weer goed op. Vooral maar ook op de stap. Maar ook nog even op het exterieur bekijken. En dan zal zo de heer Bergsma de uitleg geven van deze tweede groep. Volgens mij is de jury eruit en de eerste mag zo halt houden voor de jury. En dan zullen ze van commentaar worden voorzien door de heer Bergsma. We beginnen met nummer 11. Een paard wat misschien iets eerder in zijn hoofd zou kunnen zijn. Heeft een lange hals die iets horizontaal is. Ietsje stijl in zijn schouder. Het paard is ook een beetje onderstandig. De bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis is ook voldoende van lengte. Het achterbeen is correct gesteld. Het voorbeen is ietsje hal. De stap hadden we de meeste moeite mee. Hij zou correcter in zijn stap moeten zijn. Wat takvoller. In draf maakt het paard veel ruimte. Is hij bergopwaarts heeft hij ook een goed achterbeen wat goed geplaatst wordt onder het lichaam. In galop heeft hij ook voldoende ruimte en springt hij ook voldoende bergop. Nummer 12 is een hengst met heel veel ras, een hele lange hals. Heeft een goede schouderligging. De bovenlijn, vooral rug, zou veel sterker moeten zijn voor een jong paard. Het kruis is voldoende van lengte, iets hoog. Het achterbeen is goed gesteld, ietsje recht.
Het paard stapt met voldoende lichaamsgebruik en ook met voldoende ruimte. In draf heeft dit paard een goed voorbeengebruik. Het achterbeen zou meer te dragen moeten komen. In galop is hij voldoende ruim en voldoende bergopwaarts. Nummer 13, een paard met een edelhoofd. Zou iets meer neklengte kunnen hebben. Het paard heeft de voldoende halslengte. Schouder is voldoende voor een ligging. De bovenlijn is ietsje strak. Kruis is voldoende voor lengte. Het paard zou wat correcter in zijn beenwerk mogen zijn. De stap is een beetje kort lang. In draf is hij voldoende opwaarts, maar zou je achter meer te dragen mogen komen. En ook in galop zou je iets meer ruimte moeten springen en ook iets meer souplesse kunnen hebben. Nummer 14 is ook een hengst met veel ras, ook een edelhoofd, voldoende lengte in zijn hals, ook een voldoende sterke bovenlijn. De hengst heeft ook voldoende kruislengte. In stap zou de hengst meer ruimte moeten maken en ook iets meer tact kunnen hebben. In draf heeft het hengst ook een goed voorbeengebruik, maar dan mist hij achter de buiging en ook de souplesse. In galop zou je ook meer souplesse kunnen hebben en meer bergop moeten springen. Nummer 16 mag een ronde verder. Nummer 17, een hengst die wat edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, iets zwaar in zijn kaken is, heeft een lange hals, zou ook in de rug iets sterker mogen zijn. Kruis is voldoende voor lengte. Het paard zou wat ruimer moeten stappen. In draf mist hij wat souplesse en zou meer het achterbeen onder het lichaam moeten plaatsen. In galop mist hij ook wat souplesse. Nummer 18 is een paard met een voldoende edelhoofd, heeft een lange, iets horizontale hals. Schouder is voldoende van ligging, ook in de bovenlijn zou dit paard wat sterker mogen zijn. Kruis-lende aansluiting zou met name wat sterker mogen zijn. Het kruis zou iets meer lengte kunnen hebben. De stap zou ruimer moeten zijn. Ook in draf is hij voldoende opwaarts, maar mist hij wat buiging in het achterbeen. En de galop zou ook iets ruimer gesprongen mogen zijn. Dankjewel Piet Bergsma voor de uitleg van deze tweede groep in de kooi. Waarvan er 1 doorgaat straks naar de tweede bezichtiging in januari. En dat is Jeen van der Maren, nummer 16. De jonge Johannes uit de Ster Merrie Dynamiek dame. Dit is een merrie uit Maurus. De fokker-eigenaar is K. Sipma uit Aalsum. Van harte gefeliciteerd en veel succes straks in januari. Number 16 is going to the second viewing in January. Number 16, Jeen van der Marren, Johannes from a star mare from Dynamiek Dame. Owner breeder K. Sipma Aalsum.
De baan is weer netjes klaargelegd voor de derde groep met jonge hengsten op deze eerste dag van de eerste bezichtiging. Voor u staat nummer 19, Jort de H. Een zoon van Jurre 495 uit een stamboek A-merrie van Hessel 480. Zijn grootmoeder is Adelieke, stermerrie van Heinze 354. En zij is tevens de moeder van Wiemer 461. Jort komt uit de merriestam 22. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,1 en een stokmaat van 1,68 meter. Jort is gefokt en in eigendom van Jelle de Haan en Anissa Krol uit Sint-Anna-parochie. Here you see number 19, the first stallion of the third group this morning for the first viewing. He's Jort de H, a son out of Jurre, 495, out of a stadboek A-mare from Hessel 480. His grandmother is Adelieke, a star mare from Heinze, out of a star preferent mare from Chimme. Adelieke is also the mother of Wiemer 461. Jort has a kinship of 18.1% and his height at withers is 1.68. Nummer 20, Yildet Moira F. Zoon van Johannes 484 uit de stermerrie van Norbert 444. Zijn grootmoeder is prinseske van Lutkepanjem, een sterdochter van Rindert 406. Grootmoeder is eulvrouw van Lutkepanjem, sterpreferent. En dan volgt Setske F, sterpreferent prestatie en ook de moeder van Beert. Yildet Moira komt dus uit merriestam 50. Hij heeft een verwantschap van 18,5% en zijn hoogtemaat is 1,65 meter. Zijn fokkers en eigenaren zijn de familie Vindema uit Luttelgeest. Here you see number 20, Yildet Moira F, a son of Johannes out of a star mare from Norbert,
444. His grandmother is Prinseske van Lutkepagne, a star mare from Rindert 406. And then a star preferent mare from Melle 311. And then Setske F, star preferent prestatie. And she's also the mother of Beert. Yielded is from mare line 50. His kinship is 18.5%. And his height at Widders is 1.65. Nummer 21 is Karaat van Bielefeld. Zoon van Epke 474 uit een stermerrie van Tjalke 397. De grootmoeder van Karaat is Adeline van Bielefeld. Een stermerrie van Adel 357. Adeline heeft inmiddels 3 nakomelingen. En een halfbroer van haar werd ook aangewezen voor het Centraal Onderzoek. Karaat komt uit de merriestam 49. Zijn verwantschap is 17,7% en hoogtemaat is 1,69 meter. Here you see Karaat van Bielefeld. He's a son of Epke 474 out of a star mare from Tjalke. His grandmother is Adeline van Bielefeld, a star mare from Adel 357. She also already has 3 offspring with a star. A half-brother of Adeline was also invited for the central examination. Karaat is from mare line 49. His kinship is 17.7% and his height at Widders is 1.69. Karaat is bred and owned by the family Beisner from Bielefeld.
Nummer 22, Jorrit van de Vijf Eiken. Een zoon van Johannes, uit het stamboekmerrie van Ilke 382. Gevolgd door een stermerrie van Dirk 298. Een sterpreferente merrie van Jurjen 303. En dan volgt Joska, een sterpreferente merrie. Jorrit komt uit merriestam 1. Hij heeft een verwantschapspercentage van 17,5 en zijn hoogtemaat is 1,65 meter. Number 22 is Jorrit van de Vijf Eiken. He's a son of Johannes, out of a studbook mare from Ilke 382. His grandmother is a star mare, his great-grandmother a star preferent mare, and again a star preferent mare in his line. Jorrit is from mare line 1. His kinship is 17.5% and his height at withers 1.65. Nummer 23 is absent. En dus staat nummer 24 in de ring, Jeldert van de Schans. Nummer 24, Jeldert van de Schans. Hij is een zoon van Jurre 495 uit Lieske van Hoeve-Jacoli. Een sterdochter van Tjerk. De grootmoeder van Jeldert is Sjoeke van Kahol. Sterpreferente dochter van Gaaien 295. Sjoeke is kroonjuweel. En met Wopke 403 is ze ook al de moeder van een stamboekhengst. Jeldert komt uit merriestam 102. Hij heeft een verwantschap van 18%. En zijn hoogtemaat is 1,65 meter. Nummer 24 is Jeldert van de Schans, een zoon van Jurre uit een stermerrie van Tjerk. He is a grandson of Sjoeke van Kahul. She's a star preferent mare from Gaaien.
She's a crown jewel mare and has 7 star offspring. She's also the mother of Wopke 403, another studbook stallion. Yeldert is from mare line 102. His kinship is 18% and his height as withers is 1.65. Yeldert is bred by the family Catoule and owned by Stal Chardon in Jorwert. Nummer 25. Jannes van Lapieneburg. Een zoon van Jurre uit een model AAA merrie van Maurus 441. Zijn grootmoeder is Tsarina van Lutkepanjem, model preferent prestatie AA, een dochter van Andries. En dan volgt Ulvrouw van Lutkepanjem, sterpreferent en Setske F, de sterpreferente prestatiemoeder van Beert. Een foklijn met een uitmuntende fokkracht. Merriestam 50 en Jannes heeft een hoogtemaat van 1,65 meter. En hij is gefokt door de familie Boot uit Hillegom. Een halfzus van Jannes is Kroonmerrie. Amarens van Lapieneburg, AAA scoren. En zij werd fokdagkampioen 2019 in Noord- en Zuid-Holland. Zijn verwantschapspercentage is 17,9%. Here you see Jannes van Lapieneburg. He has a kinship of 17.9% and his height at withers is 1.65. He's a son of Jurre out of an outstanding mother line from mare line 50. His mother is a model, a AAA mare with a score of 83 points. Gesina van Lapieneburg, and she's a daughter of Maurus. His grandmother is Tsarina van Lutkepanjem, and she's a model preferent prestatie AA, and daughter of Andries. And further on in his mother line, we find a star preferent mare and another star preferent prestatie mare, Setske F, and who's also the mother of Beert.
Nummer 26. De laatste hengstier alweer uit deze derde groep van vanmorgen. Dit is Jilke van Lietstellens. Jilke is een zoon van Tiede 501. En Tiede is een van de twee hengsten met de eerste lichting hier. Die ook meteen groot aandeelhouder is in zonen. Jilke is een zoon van Richt van Lietstellens. Een ster A-merrie van Dries 421. En Richt is voorlopig kroon. Zijn grootmoeder is een stamboekmerrie van Heinze, gevolgd door een stermerrie van Wiepke. Here you see Jilke van Lietstellens. He's the last stallion in this group. He's a son out of Tiede 501. And his mother is preliminary crown mare A from Dries 421. Jilke is from mare line 35. His kinship is 18%. His height at Willis is 1.63.
Nummer 19 gaat een ronde verder. Ook nummer 20 mag een ronde verder. Nummer 21, een hengst met heel veel ras. Heeft een lange hals, ook een schuin schouder. Zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn, vooral de rug. Kruislenden is goed aangesloten. Kruis zou iets langer kunnen, meer lengte kunnen hebben. In stap zou de hengst meer ruimte moeten maken. En af en toe is hij kort lang. In draf zou hij wat meer in de voorhand moeten reizen en mist hij wat souplesse en zou hij ook iets meer ruggebruik kunnen hebben. In galop zou het paard meer ruimer moeten springen en mist hij ook wat souplesse. Nummer 22 zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn, ook iets meer neklengte kunnen hebben. De hals is lang, iets horizontaal. De bovenlijn is ietsje aan de strakke kant. Het kruisje is wat hellend. De hengst zou in stap is hij voldoende ruim. Dan zou hij iets meer lichaamsgebruik kunnen hebben. In draf is hij wat op voorhand en mag hij iets meer tot dragen komen. De galop is voldoende ruim gesprongen, maar zou iets meer opwaarts moeten springen. Nummer 24 is een hengst met een voldoende sprekend hoofd. Heeft een lange hals die ook verticaal is. Een schuin schouder. Er zou in de rug ook iets sterker mogen zijn. Kruislenden is voldoende sterk aangesloten. Het kruis is lang. Paard is wat sabelbenig. De stap is wat kort lang. Af en toe. Een draf is hij voldoende opwaarts. Heeft hij veel buiging in zijn achterbeen. Ook in galop is het paard opwaarts met een goed achterbeengebruik. Nummer 25 gaat een ronde verder. Nummer 26. Een paard met een voldoende edel hoofd zou iets meer halslengte kunnen hebben. De schouder is voldoende schuin. Ook in de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Het kruis is iets hellend. Zou ook iets meer lengte kunnen hebben. In stap zou het paard iets meer ruimte, maar ook meer tact mogen hebben. In draf heeft het paard een goed voorbeengebruik, maar komt achter niet tot dragen. In galop mist het paard wat ruimte en ook de souplesse. En dat was de uitslag van de derde groep jonge hengsten. Er zijn er 3 door naar de tweede bezichtiging. En dat zijn de nummers 19, 20 en 25. Jort de H, Yildet Moira F en Jannes van Lapieneburg gaan we terugzien bij de tweede bezichtiging. Tijdens de hengstenkeuring volgend jaar januari op dezelfde plek. So ladies and gentlemen, that were the results of the third group of young stallions. 3 got a ticket for the stallion inspection in January. The numbers 19, 20 and 25. Jort de H, Yildet Moira F and Jannes van Lapieneburg. Those 3 stallions we will see in a couple of weeks in this same place at the online stallion inspection 2022.
En dan wachten we even weer. De trainingsstallen moeten weer even wisselen. Paarden weer klaarzetten en zullen zo weer richting de baan komen. En dan krijgen we de laatste groep voor de pauze. Volgens mij zou deze groep om 1:15 klaar moeten zijn. En we zitten nu inmiddels op 12 uur, dus volgens mij gaat dat heel mooi uitkomen. In die groep missen we er ook een aantal. Nummer 27, nummer 28, nummer 29 zijn er niet. Nummer 31 is er niet en nummer 33 is er niet. Dus dat houdt in dat we nummer 30, 32 en 34 zo in de baan krijgen. Klein groepje. Not present, 27, 28, 29, 31, 33 en 34. En dan hebben we dus om 1:15 een pauze tot, zoals het nu in het programmaboekje staat, 1:15. Misschien dat we iets eerder starten, maar dat is even de vraag. En dan gaan we natuurlijk weer beginnen met groep 5, 6, 7 en 8 op de straat. En daarna om 1:03 gaan we weer starten in de kooi. Maar eerst staat voor de jury nummer 30. Jelke Jens van de Quattrobras. Komt uit stamp 50, geboren op 24 maart 2019. Vanschap van 17,7 en een schofthoogte van 1,65. Is een jonge Jurre. En de moeder is Emma van Odinga Staten. En dat is een stermerrie uit Mijnze. Daarna komen we bij Mette van Odinga Staten. Dat is een stermerrie van Sapen. En dan komen we bij Berber van de Jongerdiek. Een sterpreferente merrie uit Jelmer. En dan zitten we dus in de Frans Hettinga lijn van Jongerdiek. Halfbroer is Femme, een sterhengst met een dubbel A voor de ABFP. Met 77,5 en 78,5 punten. Nummer 30, Jelke Jens van de Quattrobras. Breeding line 50. De vader Jurre, de moeder is Emma van de Odinga Staten. It's a star mare from Mijnze. Breeder en owner R. de Graaf uit Noordbergen. Kindship 70.7, height of withers 165. En dat is de presentatie van nummer 30, Jelke Jens. Nog even een stukje aan de hand draven, daarna mooi in stap. Met zoveel rust de baan verlaten. En we zullen hem zo weer terugzien. Het is maar een klein groepje. 31 is er niet. 31 not present. 32, 32, Hector van de ITA.
Nummer 32, Hector van Ida, komt uit stam 25, geboren op 2 mei 2018. Heeft een verwantschap van 17,9 en een stokmaat van 1,71. Het is een jonge Epke en de moeder is Ita Diana Z. En de grootmoeder is Diana Z, fokker-eigenaar T.J. van der Zee uit Sint-Jacobi-parochie. En als we over de Z praten, dan is het natuurlijk Van der Zee. En dan komen we verderop ook in de lijn van Norbert. De moeder van Norbert, Amalia Annie. Modelpreferent vinden we terug in deze. En daarvoor vinden we de bekende merrie Sevia. Ook een sterpreferente merrie van Heerke. Amalia, dat was een prachtige merrie van Heerke. Hector van de Ita, een Epke. De vader is Epke, de moeder is Ita Diana Z. A daughter of Ilke. Owner en breeder T.J. van der Zee uit Sint-Jacobi-parochie. Height of the Withers 171. En de kinship 70.9. When you go back in the motherline, then you find the mother of Norbert, Amalia Annie, model preferent. Dat was de presentatie van nummer 32. En dan krijgen we alweer de laatste in deze groep. Nummer 34. En dat houdt dan ook in dat we daarna weer rond gaan stappen. Laatste groep voor de pauze. Nummer 34, Jelger van de Merenstaten. Stam 50, geboren op 10 april 2019. Een verwantschap van 16,8 en een schofthoogte van 1,62. De vader is Lodewijk en de moeder is Nienke van de Merenstaten. Een stamboekmerrie uit Fabe. En de fokker-eigenaar is J. Vriend uit Zuidermeer. Als we een klein stukje teruggaan in de moederlijn, dan vinden we daar Iduna, de moeder van Anton, sterpreferent prestatie. En Penny, ook een sterpreferente merrie, dus een mooie moederlijn erachter. 34, Jelger van de Merenstaten, breeding stam 50. Kinship 60.8. Height of the Withers 162. The father of this stallion is Lodewijk. En de moeder is Nienke van de Merenstaten. Is a studbook mare from Fabe.
breeder en owner J. Vriend uit Zuidermeer. It's the same breeding line of the studbook stallion Anton. En dat was de presentatie van nummer 34. Een klein groepje, behoorlijk wat uitvallers. 5 uitvallers in deze groep dus. En daar houden we er 3 van over. 30, 32 en 34. En die zullen dan zo weer in stap de baan binnenkomen. De laatste groep voor de pauze. Daarna gaan we straks weer om 1:15 verder met de straat. En de jury gaat weer naar het midden van de baan. De laatste 3 voor de middag, althans voor de pauze. Nummer 30, nummer 32 en nummer 34. The last stallions for the break. 30, 32 and 34.
Nummer 30, de jonge Jurre. Nummer 32, de jonge Epke. En nummer 34, de jonge Lodewijk. 3 stuks. En ik zie dat de heer Bergsma de microfoon uit zijn broekzak haalt. Of uit zijn jaszak, sorry. En ik geef hem het woord. Laatste groep voor de pauze. Nummer 30 nemen we een rondje verder mee. Nummer 32, een paard met een edel hoofd, een lange hals, die ook verticaal is, een goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Kruis heeft voldoende lengte. In stap mist het paard tact en regelmaat, zou ik iets meer. De draf zou het paard meer te dragen moeten komen, heeft voldoende ruimte, ook voldoende zweefmoment. In galop was het paard voldoende opwaarts en ook voldoende ruim gesprongen. Nummer 34, een paard met heel veel ras, ook een edel hoofd, een goede halsvorm. Het paard heeft ook een goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn, ook een voldoende lang kruis. Het paard is ook sterk gebouwd, een sterk gebouwd paard. Maar in stap zou het paard meer ruimte moeten maken, ook af en toe is hij kort lang. In draf zou het paard meer te dragen moeten komen, heeft een voldoende voorbeengebruik. In galop is hij voldoende opwaarts en heeft hij ook voldoende ruimte. Dankjewel, heer Bergsma, voor de uitleg van de laatste groep. Het waren er maar 3. En er is er eentje door en dat is nummer 30, Jelke Jens van de Quattro-Pras. Die zien we dan ook straks in januari weer terug hier in Harig. To the second viewing, we see number 30, Jelke Jens van de Quattro-Pras. We see him back in January. Then we have now a break. And we started 15 minutes past 1. 1:15 gaan we weer van start.
Goedemiddag, dames en heren. Welkom op dit middagprogramma van dag 1 van de eerste bezichtiging. Het middagprogramma beginnen we met hengst nummer 36. Jasper van de Greephorst. Jasper is een zoon van Alwin uit een stermerrie van Pier. Hij is gefokt door Boonstra Veer uit Weel en in eigendom van stal Jede in combinatie met Albert Lux. Jasper heeft een verwantschapspercentage van 18,3%. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome for the start of the second part of day 1 for the first viewing. We start with the number 36, Jasper van de Greephorst. Jasper is a Alwin son out of Vera van Nico stables and she's a star mare from Pier. Jasper is bred by Boonstra Veer uit Weel and he's owned by Stal Jede and Albert Lux. His kinship is 18.3%.
Ja, op deze maandagmiddag zullen we 29 jonge hengsten voorbij zien komen. De nummer 2 van het middagprogramma komt al binnen, dat is nummer 35. Keije van de Daruma Stables. Keije is een zoon van Alwin uit een Tjalke 397 moeder. Hij is gefokt door de Daruma Stables in Herveld. Keije heeft een verwantschapspercentage van 18,1% en zijn stokmaat is 1,62 meter. Number 35, Keije van de Daruma Stables. He's a son of Alwin out of a Tjalke 397 mother. His breeder owner is Daruma Stables in Herveld. Keije has a kinship of 18.1% and his height at withers is 1.62. Nummer 37, Karel van de Broeklanden.
Een zoon van Alwin uit Stermerrie Jans van de Broeklanden. En het is een dochter van Uldrik 457. Karel heeft een verwantschapspercentage van 18,3 en een stokmaat van 1,64 meter. De hengst is gefokt door H. Boeve uit Oldebroek. Here you see number 37, Karel van de Broeklanden. He's a son of Alwin out of a star mare from Uldrik 457. His breeder owner is H. Boeve uit Oldebroek. His kinship is 18.3% and his height at withers is 1.64. Nummer 38, Karst-Pieter van FNR. Karst-Pieter is een zoon van Alwin 469 uit het treintje van Broer Ma Staten. Stermerrie uit de Tjalle 454. De fokker is F. Plantinga uit Surhuizem en de eigenaar is H. Bos uit Hierden. Karst-Pieter heeft een verwantschapspercentage van 18,7%. Hereby you see number 38, Karst-Pieter van FNR. He's a son of Alwin out of a star mare from Tjalle. His breeder is F. Plantinga and his owner H. Bos uit Hierden. His kinship is 80.7%.
Nummer 39. Lars van Oostenburg. Lars is een zoon van Alwin 469 uit Zwaantje van Oostenburg. Een stermerrie uit Tjalle 454. De fokker en eigenaar van Lars is Adehoek uit Drachtster Compagnie. Zijn verwantschapspercentage is 18,9%. En de stokmaat van Lars is 1,64 meter. Here you see number 39, Lars van Oostenburg. He's sired by Alwin and his mother is a star mare from Tjalle. The breeder owner is Adehoek Drachtster Compagnie. The kinship of Lars is 18,9% and his height at withers is 1,64. Nummer 40, Job van de Hameren. Zoon van Alwin uit Minke van de Hameren. Een stermerrie van Lodewijk 431. Job is gefokt door de familie Ozinga Timmermans uit Vrouwenparochie. En hij heeft een verwantschapspercentage van 18,2%. Here you see number 14, Job van de Hameren. He is sired by Alwin and his mother is a star mare from Lodewijk. He is bred and owned by the family Ozinga Timmermans Vrouwenparochie and his kinship is 18,2%.
Nummer 41, en dat is ook alweer de laatste van deze eerste groep naar de middag. Loek van de Kastanjehof. Een zoon van Alwin uit Vrouwtje van de Kastanjehof, model AA, een dochter van Lodewijk. Loek is gefokt door AP Bot uit Voorthuizen. Hij heeft een verwachtingspercentage van 18,3% en zijn stokmaat is 1,67 meter. Here you see number 41, Loek van de Kastanjehof. He's a son of Alwin out of model AA model mare from Lodewijk 431. Loek is bred and owned by AP Bot uit Voorthuizen. His kinship is 18.3% and his height at withers is 1.67. En dan gaan we door met de volgende groep. Nummer 42. 42. Last Best Boszorg. Uit de stoeterij Boszorg, Sint-Antonius. Ik zag Jos net zitten, het zal toch niet de laatste zijn, neem ik aan. Fokker en eigenaar is hij. Stam 50, geboren 1 juni 2019. Een vanschapspercentage van 17,8. De vader is Menne. De moeder is toch inmiddels wel de bekende Vita Boszorg. Model preferent. AAA. En Vita is een dochter van Christ. Number 42, Last Best Boszorg. Breeding line 50. De vader is Menne. De moeder is Vita Boszorg. Een mare from Christ. Model preferent
E. Breeder en owner Stoeterij Boszorg Sint Antonius. En de kinship is 70.8. Nummer 42 staat opgesteld voor de jury. En dat was nummer 42. Last best Boszorg. Mennemal Christ. Nummer 43, Joppe van de Groene Steeg. Een hengst uit de stam 50, geboren op 11 mei 2019. Schofthoogte van 1,60 en een verwantschap van 17,9. De vader is Alwin. En de moeder is Maaike van de Groene Steeg. Een stermerrie uit Harmen.
Fokker is BM Bulthuis en BP van Tevelen uit Wamel. En de eigenaren zijn Stoeterij Galopper uit Berkel en Rodenrijs. Nummer 43. 43. Joppe van de Groenesteeg. Breeding line 50. Son of Alwin. The mother is the starmare from Maaike van Harmen. Maaike van de Groenesteeg. De breeder is BM Bulthuis en BP van Tevelen uit Wamel. En de owner is Stoeterij Galopper uit Berkel en Rodenrijs. The height of the winners is 160 and the kinship 70.9. Nummer 44 staat inmiddels opgesteld. Jannes van HMV. Komt uit stam 8. Geboren op 5 maart 2019. Het verwantschap percentage van 18. De vader is Bene 476. En de moeder is Yveske van HMV. Dat is een stamboekmerrie uit van Alwin. De fokker is Friesenstal van HMV uit Olst. En de eigenaren zijn Christian Zeitz uit Biebertal en Albert Lux uit Diever. Nummer 44. 44 Jannes van de HMV. Kinship 18. De vader is Bene. En de mother is a studbook mare from Alwin. Yveske van HMV. De breeder Friesenstal van HMV Olst. En de owner Christian Zeitz en Albert Lux uit Diever. En de schofthoogte van deze hengst, nummer 44, is 1,66. Height of the winners 166.
En dan was het een presentatie van nummer 44. En die zien we straks weer terug in de kooi. En inmiddels staat Jort voor de jury nummer 45. Komt uit stam 65, geboren op 6 mei 2019. Een verwantschap van 18. De vader is Menne. En de moeder is Wiepke Helena L. Een ster sportmerrie uit Duitsen. De fokkereigenaar is mevrouw J. de Groot van Wijk uit Leerdam. Nummer 45. 45, Jort. A son of Menne. En de moeder is Wiepke Helena L. Sport. Mare from Duitsen. Breeder owner, mevrouw J. de Groot van Wijk uit Leerdam. En de kinship from 18. Dat is de presentatie van nummer 45. Jort. Minimal Duitsen. En dan zien we inmiddels nummer 46 rustig de baan binnenkomen. Dan zijn we weer op de helft van deze groep.
Nummer 46, Gjeld Jede. Een hengst ook uit stam 50. Geboren op 25 april 2019, een verwantschap van 18,8. De vader is Menne. En de moeder is Juwel van H. van Lutkepenjem. Een model Sport, AA Merrie. Fokker-eigenaar is Taljede uit Vledder. (46) Gjeldjede. A son of Menne. De moeder is Juwel H. van Lutkepenjem. Model Sport, AA. A daughter from Tjalle. Breeder owner Stal Jede Vledder uit Vledder. En de kinship from 80.8. Nummer 46 staat opgesteld. Nogmaals even het verzoek om de maten van de hengsten door te geven aan, hier aan ons. Vanaf de meetploeg komen vanuit het land vragen wat de stokmaten van de hengsten zijn. Maar wij hebben ze op dit moment dan nog niet binnen wanneer ze hier voor de jury opgesteld worden. De ene keer hebben wij ze wel, de andere keer niet. Dus een verzoek aan degene die meten en ook aan de stallen om snel te meten of vroeg op tijd te meten, dat wij de hoogtes, schofthoogtes kunnen vermelden. Nummer 47 staat opgesteld. Louis van Egberdinahoeve. Uit stam 128. Geboren op 6 mei 2019. Een verwantschap van 18,4. En een schofthoogte van 1,60. De vader is Alwin. De moeder is Tjitske van Egberdinahoeve. En dat is een ster sportmerrie uit Dries. Fokker JENS Bouwman Wind uit Nijeveen. Eigenaar Elvis Martien Stork uit Otterlo. (47) Louis van Egberdinahoeve with a kinship from 80.4.
Height of the width is 160. It's a son of Alwyn. And the mother is Tjitske van de Egberdina Hoeve, Star Sport Mare from Dries. Breeder Bouwman Wind, Nijeveen. Owner Elvis Martien Stork uit Otterlo. Number 47. Nummer 48 voor de jury, Jeppe Junior, Paf Rurgegaard. Uit stam 38, geboren op 20 april 2019. Een verwantschap van 16,9 en een schofthoogte van 1,67. De vader is Heike en de moeder is Liberty af Wesselton. En dat is een ster dubbel A-merrie van Stendert. De fokker is S.H. Polsen uit Vaborg. En de eigenaar is Germijse Bouma uit Oldeboren. Nummer 48. 84. Een stallion uit de combination Heike Stendert. Jeppe Junior. Kinship 60.9. Height of the head is 167. De breeder S.H. Polsen Vaborg. En de owner Germijse Bouma Oldeboren. Nummer 48 inmiddels op de straat.
En dan maakt de jury weer plaats voor nummer 49. Die mag zich mooi opstellen. Leendert van Meulunteren. Een hengst uit de stam 25. Geboren op 3 mei 2019. Een zoon van Menne. En de moeder is Dulke. Een kroon sportmerrie uit Jerke. Vanschap van 17,8. En de schofthoogte van 1,61. En de fokker-eigenaar is de heer A. Thomassen uit Lunteren. 49, Leendert van Meulunteren. Kantje of 17.8. Height of the Withers 161. It's the son of Menne. And the mother is Dulke, a crown sport mare from Jerke. Breeder and owner A. Thomassen uit Lunteren. Nummer 49 staat opgesteld en is ook weer de laatste in deze groep. En dan gaan we weer door met de volgende groep. En dan zijn we alweer toe aan de laatste groep van deze middag die over het straatje gaat. 2 groepen nog. Die over het straatje gaan en daarna gaan we weer de kooi in. We gaan verder met nummer 50. Joeke M. Een zoon van Alwin 469 van Sibylla van de Olde Mettemoorten. Een stermerrie uit Maurus 441. Gefokt door J.W. Marsman uit Marle en in eigendom van J.J.A. Vrolijk uit Ommeren. Joeke M. heeft een verwantschapspercentage van 18,1%. Zijn hoogtemaat is 1,62 meter. Here you see number 50, Joeke M. He is a son of Alwin and his mother is a star mare from Maurus. His breeder is J.W. Marsman Marle and his owner J.J.A. Vrolijk uit Ommeren. Joeke has a kinship of 80.1% and his height at withers is 1.62.
Dus dit is nummer 50, de eerste van de één na laatste groep van vanmiddag op het straatje. Nummer 51, Gepke van Dynamis. En de meeste jonge hengsten die u vandaag heeft gezien, die zijn geboren in 2019. Dus 2,5 jaar oud. Deze Gepke is al geboren juni 2018. Gepke is een zoon van Epke 474. Zijn moeder is Ietske van het End, een stermerrie van Deutschen 420. Fokker-eigenaren zijn H&M Maurice uit Waddenooien. Gepke heeft een verwantschapspercentage van 17,9%. Zijn stokmaat is 1,70 meter. Here you see number 51, Gepke van Dynamis. The most stallions you have seen today, almost all of them, are born in 2019. Gepke is born in June 2018. He's a son of Epke and his mother is Ietske van het End, a star mare from Deutschen 420. The breeder owner of Gepke is H&M Maurice Waddenooien. His kinship is 17.9% and his height at width is 1.70.
Met nummer 52, Lucas van der Terpen. Lucas is een zoon van Menne 496 uit Valerie van der Terpen. Een stermerrie van Maurits 437. Lucas is gefokt door R.J. Rienstra uit Wommels. En hij heeft een verwantschapspercentage van 18,5%. Zijn stokmaat is 1,64 meter. Here you see number 52, Lucas van der Terpen. Lucas is a son of Menne out of a star mare from Maurits 437. Lucas is owned and bred by R.J. Rienstra uit Wommels. Lucas has a kinship of 18.5% and his height at withers is 1.64. Op het straatje nu nummer 53, Jasper. Jasper is een zoon van Alwin uit Hieke van de Peesterhoeve. Een ster AA-merrie van Pier 448. Jasper is gefokt door J. Lopers uit Alteveer en in eigendom van de familie Vos uit Wijk en Aalburg. Jasper heeft een verwantschapspercentage van 18,2%. Zijn stokmaat is 1,67 meter. Here you see Jasper, number 53. He's a son of Alwin out of a star AA mare from Pier.
Jasper is bred by J. Lopez Altveer and owned by the family Vos Wijk van Aalburg. Jasper, his kinship is 18.2%. His height at with us is 1.67. Nummer 54 is absent. Dus we gaan door met de nummer 55, Jouwert van Tjonger. Jouwert is een zoon van Menne 496 uit Ida van het Tjonger. Een stermerrie van Siebald 380. Hij is gefokt door mevrouw J. Veldman Donkerbroek en in eigendom van R. Rienstra uit Wommels. Jouwert heeft een verwantschapspercentage van 18,6%. Here you see number 55, as number 54 is absent. Number 55 is Jouwert van het Tjonger. He's a son of Menne, out of Ida van het Tjonger, a star mare from Siebald. Jouwert is bred by mevrouw Veldman Donkerbroek and owned by R. Rienstra Wommels. Jouwert has a kinship of 18.6%.
En van deze groep inmiddels weer de laatste hengst op het straatje. Nummer 56, Luc van den Domineeshof. Luc is een zoon van Menne 496 uit Nadia van der Wijzend. Een stermerrie van Dries 421. Luc is gefokt en in eigendom van JGHM Denen Oost-West Middelbeers. En hij heeft een verwantschapspercentage van 18,3%. Now you see the presentation of number 56, Luc van den Domineeshof. Luc is een son of Menne, out of a star mare van Dries, 421. He's bred and owned by the family Denen Oost-West Middelbeers. His kinship is 18.3% and his height at withers is 1.64. De stokmaat van Luc is 1,64 meter. En inmiddels staat nummer 57 opgesteld. Jan K. Komt de stam 129, geboren op 11 april 2019. De vader is Alwin, de moeder is Elbrich van de Altloop. Een sterpreferent AAA. Mary uit Monte. Fokker-eigenaar Hendrik Kuper uit Oosterend. De kinship is, of de verwantschap is 18 en de schofthoogte 1,60. Nummer 57, Jan K. A son of Alwin. En de mother is Elbrich from Daltloop. Star preferent Mary, AAA. The father of the mother is Monte. Breeder en owner H. Kuiper uit Oosterend. Height of the withers 160. En de kinship
is 18. Number 57. En er staat nummer 59 voor de jury, Kai van Veldzicht. En een hengst uit de stam 50, geboren op 25 maart 2019. Een verwantschap van 18,4 en een schofthoogte van 1,69. De vader is Alwin en de moeder is Joukje van het Rijtsfield. Een sterpreferente Mary met een dubbel A uit Dries. De fokker is mevrouw A. Timmermans de Vries uit Wijk en Aalburg. En de eigenaren zijn familie Volmer uit Lunteren en de heer P&M Tank uit Vragender. Kai van Veldzicht. A son of Alwin. De moeder is Joukje van het Rijtsfield, sterpreferent. Breeder mevrouw A. Timmermans. En de owner Volmer en Tank. Kinship 80.4. Height of the Withers 169. Nummer 59 staat opgesteld.
En daar hebben we nummer 60. Even rustig neerzetten. Allemaal nieuw voor deze jongens. Maar tot nu toe gaat het voorbeeldig. Nummer 60, Jack van de Bokkenfarm. Komt uit stam 128. Geboren op 16 april 2019. De vader is Beert. De moeder is Jeltje van de Bokkenfarm. Een kroon AA merrie van Norbert. En de fokker is Cor NL Beentjes uit Heilo. En de eigenaar is Nick Rooyens uit Wel. En een verwantschap van 19. Nummer 60, Jack van de Bokkenfarm. Son of Beert. En de moeder is Jeltje van de Bokkenfarm. Crown AA from Norbert. Breeder Cor NL Beentjes. Owner Nick Rooyens uit Wel. Kinship 19. Nummer 60 staat opgesteld voor de jury.
61 staat voor de jury Jippe van de Grote Welen. Stam 2, geboren op 18 maart 2019. Verwantschap van 18,4. 1,63 is de schofthoogte. De vader is Alwin en de moeder is Famke van der Sonnes. Een kroon triple A Mary uit Jerke. De fokker is de heer J.J. Jansen en mevrouw H.H. Jansen uit Heten. En die zijn ook nog eigenaar samen met de familie Volmer uit Lunteren. 61 Jippe van de Grote Welen. Breeding line 2. The father is Alwin. The mother is Famke van der Sonnes. A crown triple A mare from Jerke. De breeder is Jansen, mevrouw Jansen en de heer Jansen uit Heten. Eigenaren familie Volmer en de familie Jansen uit Heten. Height of the withers 163. En de kinship 80.4. Nummer 61. Nummer 62 staat opgesteld, de ene laatste van deze groep. En dan gaan we daarna weer door met de kooi. Dan beginnen we weer opnieuw. Maar eerst gaan we nog genieten van nummer 62 en 63. 62, Luke van Longau. De verwantschap van 16 komt door stam 50, geboren op 7 mei 2019. De vader is Omer. En de moeder is Silke van de Spokendam. Een stermerrie van Fabe. Fokker is Friesenveer Lungau. Familie Keijersberger. En de eigenaar is Demi van Nuizen, Mierlo en Stam Derksen Oosterhout. 62, Luc van Lungau. Breeding line 50. Kinship 16. The father is Omer. And the mother is Silke van de Spokendam. A star mare from Fabe. Breeder Friesenveer Lungau. Owner
Demi van Nuis-Meerlo en Stan Derksen uit Oosterhout. Nummer 62. De schofthoogte van nummer 62 was 1,67. Height of the winners nummer 62, 167. En dat is dan ook de laatste in deze groep. En dan gaan we zo weer over naar de kooi. Nummer 63 staat opgesteld. Jannes, geboren op 10 april 2019. Komt uit stam 110. De vader is Menne. En de moeder is Tetske Anna. Een stermerrie van Tjalle. Fokker-eigenaar Marty te Luggenhorst uit Eibergen. Verwantschap 18,5. En de schofthoogte is 1,68. '63 Jannes. Breeding line 110. The father is Menne, the mother is Tetske Anna, a star mare from Tjalle. Breeder en omer Marty te Luggenhorst uit Eibergen. Kinship 80.5. En de height of the withers 168. Nummer 63 staat opgesteld voor de jury.
Nou, dit waren alle jonge hengsten van deze dag op het straatje. We gaan zo dadelijk met deze groepen door in de kooi. Maar voordat we dat gaan doen, even een kleine koffiebreak van 10 minuten. We zien u graag om 2:15 weer terug voor de presentatie in de vrije beweging in de kooi. Ladies and gentlemen, we have a short coffee break of 10 minutes. After that we will see the young stallions, the 4 groups of this afternoon in the cage for their free movement. Hope to see you again at 15 minutes past 3.
Als eerste in de kooi nummer 35. Kaaie van de Daruma Stables. Kaaie is een zoon van Alwin en hij is gefokt door de Daruma Stables uit Herveld. Zijn moeder is een stamboekmerrie van Tjalke 397. Zijn grootmoeder een stermerrie van Sjaard 320. Kijk, springen kan die ook. Altijd prettig. Zijn overgrootmoeder is Klazina van een Zwaag. Een sterpreferente merrie die op 16-jarige leeftijd nog ster werd. Klazina is een dochter van Oepke 266. Kaaie is afkomstig uit merriestam 10. Hij heeft een verwantschap van 18,1% en zijn stokmaat is 1,62 meter. Here you see number 35, Kaaie van de Daruma Stables. He's a son of Alwin, out of a studbook mare from Tjalke 397. His grandmother is a star mare from Sjaard. His great-grandmother, a star preferent mare from Oepke 266. This Klazina, his great-grandmother, became star at age of 16 years. Kaaie is from motherline 110. His kinship is 18.1% and his height at withers is 1.62. Nummer 36, Jasper van de Greephorst. Jasper is een zoon van Alwin,
Zijn moeder is Vera van Nico Stables, ster, een dochter van Pier. Grootmoeder wederom een stermerrie van Deutschen, gevolgd door Pieternel K. Kroon, dubbel A, van Rindert 406. Jasper is gefokt door familie Boonstra-Veer uit Weel en in eigendom van stal Jede en Albert Lux. Hij komt uit de merriestam 145, heeft een verwantschapspercentage van 18,3% en een stokmaat van 1,60 meter. Here you see number 36, Jasper van de Greephorst. Jasper is a son of Alwin and his mother is a star mare from Pier. His grandmother is also a star mare from Deutschen. He is from the motherline 145, the same motherline as Onne 376. Jasper has a kinship of 18.3%. His height at withers is 1.60. Hallo, is er iemand die hier van de headsets dit even in orde kan maken? Want het is heel lastig, we kunnen slecht communiceren zo. Nummer 37, Karel van de Broeklanden. Karel is een zoon van Alwin 469 uit Jans van de Broeklanden, een stermerrie van Oldrik 457. Zijn grootmoeder is Popke van de Broeklanden, ook een stermerrie uit Onne. Overgrootmoeder Wilbertje, sterpreferent dubbel A, een dochter van Abe en dan gevolgd door een sterpreferente Rompje. Karel komt uit de merriestam 49. Zijn verwantschapspercentage is 18,3%. Zijn hoogtemaat 1,64 meter. En hij is gefokt en in eigendom van H. Boeven uit Oldebroek. Here you see number 37. Karel van de Broeklanden. He's a son of Alwin, out of a star mare from Oldrik.
Then there's a star mare Onne, a star preference AA mare from Abe, and again a star preference mare in his mother line. He's from mare line 49, his kinship is 80.3%, his height at withers is 1.64. A half-sister of Karel, a daughter of Hette, is a crown mare with a AA predicate. Nummer 38, Karst-Pieter van FNR. Karst-Pieter is een zoon van Alwin. En zijn moeder is Treintje van Broer Maastate. Een eerste premie Stermerrie van Tjalle 454. Grootmoeder is Stermerrie Lieke van Merenstaten, dochter van Sape. En overgrootmoeder is Sietske, een Leffert 306 sterdochter. Vervolgens in de afstammingen van deze Karst-Pieter Welmoed. En dat is de stammoeder uit lijn 25, de Leijendekker-lijn. Waarmee Karst-Pieter uit een lijn komt met veel preferent en prestatie. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,7%. En zijn hoogtemaat is 1,60 meter. Karst-Pieter is gefokt door de familie Plantinga uit Zuurhuizen en in eigendom van H. Bos uit Hierden. Here you see Karst-Pieter van FNR, a son of Alwin, out of a star mare, a first premium star mare from Tjalle 454. His grandmother is also a star mare from Sape. And then there's a star mare from Leffert 306. And next in the model line, Welmoed, a model
preference mare and in this line of dam line 25. Also known as the Leyendecker line with lots of good breeding mares. Karspieter has a kinship of 18.7% and his height at Wittes is 1.60. Alle ogen zijn gericht op nummer 39, Lars van Oostenburg. Een zoon van Alwin uit de stermerrie Zwaantine van Oostenburg. Een dochter van Tjalle 454. Grootmoeder is Feitje van Oostenburg. De Norbert-dochter, sterdochter die ook al eerder een hengst afleverde voor het Centraal Onderzoek. Dirk van Oostenburg. Hij heeft een uitnodiging om komend jaar weer in te stromen tijdens de voorrijdagen. De overgrootmoeder van Lars is Nienke van het Skanswieke, sterpreferente AAA en een dochter van Beert en de moeder van Menne 496. Lars komt uit Merriestam 28, is gefokt in eigendom door Arie en Aukje de Hoek uit de Drachtse Compagnie. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,9% en een stokmaat van 1,64 meter. Here you see Lars van Oostenburg. He's a son of Alwin out of a star mare of Tjalle. His grandmother is a Norbert star mare and she also delivered Dirk van Oostenburg, who was in the central examination this year and has an invitation for the instruction days next summer again. His great-grandmother is Nienke van Skanswieke, star preference AAA, and also the mother of Menne 496. Lars has a kinship of 18.9% and his height at Wittes is 1.64.
Nummer 40. Job van de Hameren. Job is een zoon van Alwin 469 uit Minke van de Hameren. Een stermerrie van Lodewijk 431. En een stermerrie die al bijzonder goed fokt. Haar eerste 3 nakomelingen haalden ze al 2 sterren. En de derde nakomeling al een dubbel A-notering. Job is de 4e nakomeling van Minke, die als moeder een stermerrie van Jasper 366 heeft. Gevolgd door een sterpreferente Leffert en een stermerrie. Job komt uit merriestam 219. Hij is gefokt door de familie Ozinga-Timmermans uit Vrouwenparochie. Heeft een verwantschapspercentage van 18,2 en een hoogtemaat van 1,65 meter. Here you see Job van de Hameren. He is from Mareline 219 and bred by the family Ozinga-Timmermans Vrouwenparochie. Job's father is Alwin. His mother is a star mare from Lodewijk. A very well-breeding star mare. Her first 3 offspring has received 2 times a star predicate and 1 times a double A. Job is the 4th of Minke van de Hameren, and her mother is a star mare from Jasper 366. Job has a kinship of 18.2% and his height at withers is 1.65. Nummer 41, de laatste hengst van deze eerste groep in de kooi. Het is Loek van de Kastanjehof, zoon van Alwin, uit een model dubbel A-merrie van Lodewijk 431. Zijn grootmoeder is Klaske, een model dubbel A-merrie van Heinze 354. En de derde moeder op rij is kroonjuweel Quincy H. Sterpreferent prestatie, een dochter van Olof 315. En ook onder andere moeder van de Grand Prix hengst Doeke van Bertsum, die door Patricia Mannaert succesvol uitgebracht wordt in de sport. Loek komt uit merriestam 36. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,3 en een stokmaat van 1,67 meter. Hij is gefokt in een eigendom van Aad uit Voorthuizen. Here you see number 41, Loek van de Kastanjehof.
Sired by Alwin. His mother is a model AA, daughter of Lodewijk. His grandmother is also a model AA mare from Heinze. And his great-grandmother is Quincy H. She is a crown jewel, star preferent prestatie mare from Olaf 315. Quincy is also the mother of Grand Prix stallion Doeke van Beltsum, who is very successful with Patricia Mannaerts. Luke has a kinship percentage of 18.3. His height at withers is 1.67. Ja, 7 jonge hengsten uit deze groep 5. En na de lineair scoren hun presentatie op het straatje en hun vrije bewegingen in de kooi zal de jury nu het resultaat gaan aangeven.
En tot aan de laatste ronde blijft het nog spannend. De hengsten lopen nu nog mooi in de stap in de groep, zodat de jury ze nog even in rust instap kan beoordelen. En u ziet het dat wij 4 leden hebben van de hengstenkeuringscommissie. Voorzitter is Piet Bergsma. Corrie Terpstra en Rijen van Woudenberg vullen hem aan. Vorig jaar een nieuw drietal gevormd en dit jaar nu met hun tweede tour bezig. En ze worden deze keer ook aangevuld met Ellen van Gastel, die als aspirant jurylid aansluiting zoekt. Nummer 35 gaat de ronde mee. Nummer 36 mag er volgen. Nummer 37, een paard met een edel hoofd, veel halslengte, iets horizontaal, heeft een goede schouderligging. De rug zou ietsje sterker mogen zijn, kruis heeft veel lengte. Paard zou in stap iets meer ruimte moeten maken, ook iets meer buiging in de sprongen. In draf maakt hij wel ruimte in zijn voorbeen, maar het achterbeen zou meer tot dragen moeten komen. In galop blijft hij wat op de voorhand en komt hij ook niet tot dragen. Nummer 38 naar de volgende ronde. Nummer 39 zou een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Hij heeft een lange hals, ook iets steil in zijn schouder, iets horizontaal in de hals. Voldoende sterk in de bovenlijn, kruislenden zou misschien iets meer gesloten kunnen zijn. Paard heeft voldoende lengte in het voorbeen. In stap zou hij meer ruimte moeten maken en ook meer lichaamsgebruik. In draf blijft hij iets op de voorhand. Zou ook het voorbeen iets meer moeten uitleggen en achter meer te dragen kunnen komen. De galop was wat neerwaarts en miste daarin ook wat ruimte. Nummer 40 mag door naar de volgende ronde. En nummer 41 mag ook naar de volgende ronde. Nou, dat is een grote oogst in deze groep 5.
5 jonge hengsten worden doorverwezen naar de tweede bezichtiging tijdens de hengstenkeuring volgend jaar. Dat zijn de nummers 35, 36, 38, 40 en 41. Keijen van de Daruma Stables, Jasper van de Greephorst, Karst-Pieter van F&R, Job van de Hameren en Loek van de Kastanjehof. Deze 5 alvast proficiat en graag tot ziens volgend jaar tijdens de hengstenkeuring ook weer op deze plek. En dan gaan we inmiddels weer verder met de groep 6. En daar is nummer 42, komt niet weer terug. Dan gaan we naar nummer 43, Joppe van de Groenesteeg. Komt uit stam 50. Kenship 17,9, 17,9. Height of the Witters 160, 1,60 meter. De schofthoogte. Geboren op 11 mei 2019. En de vader is Alwin. Fokker is Bulthuis. En BP van Tevelen uit Wamel. En de eigenaren zijn Stoeterij Galoper uit Berkel en Roderijs. De moeder van de hengst is Maaike van de Groenesteeg. Dat is een jonge Harmen, stermerrie uit Harmen. Dan krijgen we Joyce Boszorg als grootmoeder sterpreferent. En dan komen we natuurlijk weer in de Boszorglijn. Met daarvoor Hanneke Boszorg, modelpreferent. En Vita, modelpreferent. En een volle broer van deze hengst heeft al het afgelopen jaar meegelopen in het centraal onderzoek. This stallion comes from a good breeding line. Maaike van de Groenesteeg, starmare from Harmen. And then you have Joyce Boszorg, Jurien, starpreferent. Hanneke Boszorg, modelpreferent. En Vita, modelpreferent. It's a very good breeding line. Alwin maal Harmen. Uit stam 50, Joppe van de Groenesteeg.
En dan krijgen we nummer 44 in de baan. En mag inmiddels los. Jannes van HMV. De vader is Benen. En heeft een verwantschap van 18. 1,66 groot. Schofmaat. 166. Out of Widders. Kinship 18. Fokker is Friesenstal van HMV uit Olst. En de eigenaren zijn Christian Seitz uit Biebertaal en Albert Lux uit Diever. Dan gaan we even kijken naar de moederlijn. Is Yveske van HMV. Dat is een stamboekmerrie, maar daarna krijgen we natuurlijk een prachtige lijn met Amberzet, een stermerrie, een Brechtsje, sterpreferent en dan Berbetje, sterpreferent. Een hele mooie bloedlijn uit de goed fokkende lijn van Plantinga. Dit is de eerste nakomeling van deze merrie. En Berbetje is, die we verder terugvinden in de moederlijn, dus de moeder van Sierk. This is the first offspring of this mare. In the mother line, there we find Berbetje, star preferent, and that's the mother of Sierk. Nummer 44, 44. Nummer 45, Jort. Komt uit stam 65, geboren op 6 mei 2019. Een verwantschap van 18. Nee. De vader is Menne. Fokker-eigenaar is mevrouw J. de Groot van Wijk uit Leerdam. En de schofthoogte is 1,65. De moeder is Wiepje Helena. Een ster sportmerrie uit de Duitsen. En dan gaan we terug naar Helena L. Een ster preferente prestatiemerrie uit Leffert. En dan krijgen we Talina sterpreferent en Batty sterpreferent. Dus een predicaatrijke lijn zit er voor deze hengst. De
grootmoeder is de moeder van Timon. En Helena L. is inmiddels ook al kroonjuweel. Minne Maldeutschen. Kinship 18. Height of the width is 165. Breeding and owner Mrs. J. de Groot van Wijk uit Leerdam. And the stallion heavens, zeer nice, very good. Breeding line. A lot of prevalent blood. The grandmother is the mother from the studbuck stallion Timon 456. En dan hebben we nummer 46 in de kooi. Gjeld Jede. Geboren op 25 april 2019. Komt uit stam 50. Is een zoon van Minne. Schofthoogte van de hengst is 1,64. Fokker-eigenaar stal Jede uit Vledder. En dan zien we natuurlijk vanuit de merrielijn een prachtige, predikaatrijke volle lijn. Het juweel van Lutke Penjem, een Tjallemerrie. Model Sport AA. En dan komen we Hamar van Lutke Penjem. Sterpreferent. Uniek van Lutke Penjem, sterpreferent. En dan komen we Eelvrouw van Lutke Penjem, sterpreferent. Veel preferent bloed in deze moederlijn. Ook paarden die succesvol in de sport zijn. Halfzus is de sportmerrie en kroonmerrie Kristal Jede, die de Pavo Friso bokaal won. Gjeld Jede, kinship 18.8, height of the width is 164. It's a son of Menne. En de moeder is Lutke H. Juweel Lutke van Penjem, model Sport.
half sister of this mare is the Crown mare, Crystal Jede. She was the winner of the Pavo Friso Bokaal. Nummer 47, inmiddels in de baan, Louis van de Egberdinahoeve. Komt uit stam 128, verwantschap van 18,4, stokmaat 1,60, geboren op 6 mei 2019. Een nazaat van Alwin. Fokker Suzanne Bouwman-Wind uit Nijenveen. Eigenaar Elvis Martien Stork uit Otterlo. 47 Louis van de Egberdinahoeve. Kinship 18,4 and the height of the width is 160. En voor Tjitske van de Egberdinahoeve zien we natuurlijk ook weer een prachtige moederlijn. Met Iskwald Woenderen. Een ster sportprestatie, preferente prestatie merrie. Dan krijgen we ACO een stermerrie en daar Jelsje voor met model preferent prestatie. En Jelsje, dat is een hele goede fokmerrie, de moeder van Fijke. The presentation from 47 Louis van Egberdinahoeve. With a nice breeding line. The mother is Star Sport, grandmother, Star Sport preferent prestation.
Nummer 48. Jeppe Junior. 1,67 schofthoogte. Verwantschap 16,9. Komt uit stam 38, geboren op 20 april 2019. De vader is Heike. De fokker is S.H. Polsen uit Vaborg. En de eigenaar is G.A. Bouwman uit Oldenborn. De moeder is een ster dubbel A-merrie uit Stendert. Dan krijgen we Sanne van Ichten een ster preferente merrie. Dan krijgen we Marit B. model preferent. Dan krijgen we Wijkje, de bekende merrie, model preferent prestatie. En dan bij Wijkje, dan zitten we natuurlijk in de moederlijn van Tjerk en van Djurre. Jeppe Junior. It's the son of Heike. De mother is a ster double A from Standard. Breeder Polsen, Vaborg. Oh. En de owner is Germijse Bouma uit Oldenborn. It's a nice breeding line. Sanne van Ichten, sterpreferent. En dan modelpreferent Marit B. En Wijkje, modelpreferent prestatie. En Wijkje is de mother of Tjerk en Djurre. En dat is dan de presentatie van nummer 48. En dan krijgen we er in deze groep nog eentje, nummer 49. En dan krijgen we de groep weer terug. Nog even een kleine presentatie aan de hand. Van nummer 48 en dan de draf en daarna rustig. Althans proberen rustig in stap de baan te verlaten. Maar het blijft nog spannend voor deze jonge hengsten. Nog niet zo vaak van huis weg geweest. Ze zijn nog maar 2,5 jaar, sommigen nog niet eens. En dan is het allemaal toch nog even wat vreemd. Dat zien we ook bij nummer 49. Leendert van Meulunteren. Komt uit stam 25, geboren op 3 mei 2019. Schofthoogte van 1,61, een verwantschap van 17,8. De vader van deze jonge hengst is Menne. De fokker-eigenaar is A. Thomassen uit Lunteren. En de moeder is Dulke Kroonsport uit Jerke. En dan krijgen we Julke, een dochter van Terre, een stermerrie. En dan krijgen we Ulkje H, een sterpreferente merrie. Dat is tevens de moeder van Wienand, de dekhengst Wienand. En dan gaan we terug naar Ulkje, ook een sterpreferente merrie. Dan zitten we inmiddels in de foklijn Ulkje H van Tinus Hoijmans destijds. Leendert van Meulunteren. Kinship 70.8. Height of the withers 161. It's the son of Menne. The mother is Dulkje Kroonsport. From Jerke.
Breeder owner is A. Thomassen. And in the breeding line we find Ulkje H. Star preferent. And that's the mother of the Studbuck stallion Wienand. En dit is dan ook de laatste in deze groep. En dan gaan we zo de groep weer laten rondstappen. Volgens mij groep 6, dacht ik. Vanaf nummer 43 tot en met 49. En natuurlijk zijn we weer heel benieuwd welke hengsten straks in januari hier weer naar Harig mogen komen. This is the last stallion of this group, group 6. And we shall see which stallion go to the second viewing in January here in Harig. Een hengst uit stam 25. Stam 50 is het meest vertegenwoordigd deze week. Als ze er allemaal zijn, dan zijn er daar 47 uit. En uit stam 25 zullen 18 nakomelingen van de week hier in Harig komen. 50 en 25, twee hele populaire stammen. Goed fokkende stammen. En inmiddels zien we ze weer in de baan. Nummer 43, 43, 44, 44, 45, 45, 46, 46, 47, 47, 48, 48 en 49, 49. Ook altijd even mooi om te zien als ze in een groep in de baan zijn. Dan zal de jury ze nog even ook in de baan bekijken. Vanuit het midden uit de baan. Dan wordt er nog weer even naar de stap gekeken natuurlijk. En dan wachten we even rustig af welke hengsten doorgaan naar de tweede bezichtiging straks in januari. 13 tot en met 15 januari. En die hengstenkeuring zal hier ook plaatsvinden in Harig.
De volgende hengsten zijn door naar de tweede bezichtiging in januari hier in Haricht. Dat zijn de nummers 43, 44, 45, 47 en 48. The next stallion we see in the second viewing, 43, 44, 45, 47 and 48.
In de kooi nummer 50, Joeke M. Een zoon van Alwin 469 uit de Sibylla van de Olde Mettemoorte Ster. Dochter van Maurus en een halfzus van Gerben 479. De grootmoeder is Saya van de Olde Mettemoorte Ster, preferent A, een sapenmerrie. En de moederlijn afkomstig uit de fokkerij van Anton Schut. Een halfbroer van Joeke is in 2021 al bij de voorrijdagen voorgesteld. Hij komt uit de merriestam 161, heeft een verwantschapspercentage van 18,1 en zijn hoogtemaat is 1,62 meter. Joeke is gefokt door J.W. Marsman uit Marle en in eigendom van J.J.A. Vrolijk uit Ommeren. Here you see number 50, Joeke M. He's a son of Alwin and his mother is Sibylla van de Olde Mettemoorte. She's a star mare from Maurus 441 and half sister to Studbook stallion Gerben 479. His grandmother is a star preferent A mare from Sape, and she is also from breeder Anton Schut. A half-brother of Joeke was also invited last year at the instruction days, and so he is from mare line 161. Joeke has a kinship of 18.1% and his height width is 1.62. Number 51, Gepke van Dynamis. Een zoon van Epke 474. Uit een stermerrie van Deutschen, gevolgd door een stermerrie van Lolke 371. Vervolgens een stamboek preferente Melle 311. Gepke komt uit de merriestam 45, heeft een verwantschapspercentage van 17,9% en een hoogtemaat van 1,70 meter. Gepke is gefokt in eigendom van H&M Maries Waddenooien. Here you see number 51, Gepke van Dynamis. He's a son of Epke and his mother is a star mare of Deutschen. His grandmother is also a star mare, sired by Lolke. The next in his pedigree is a preferent mare from Melle 311. Gepke is from motherline 45. His kinship is 17.9% and his height at width is 1.70 meters.
Nummer 52. Lucas van de Terpen. Een zoon van Menne 496 uit Valerie van de Terpen. Stermerrie van Maurits. Gevolgd door een stermerrie van Rindert 406. En dan komt Affelien. Een hele bijzondere modelpreferente prestatie. Dubbel A. Dochter van Abel 344. Vervolgens in de moederlijn Gerda J. Sterpreferent en Rosalita. De merrielijn van Lucas is merriestam 61. Zijn verwantschap is 18,5% en zijn stokmaat 1,64 meter. Lucas is gefokt en in eigendom van Rudy Rienstra uit Wommels. You see number 52, Lucas van der Terpen. He's from Mareline 61. His kinship is 18.5% and his height at width is 1.64. He's a son of Menne and his mother is a star mare from Maurits. His grandmother a star mare from Rindert, and next in his pedigree, Affelien. Model preference prestatie double A, a special mare and daughter of Abel 344. Hengst nummer 53, Jasper. Gefokt door J. Lopers uit Alteveren in eigendom van R.J. Vos in Wijk en Aalburg. Jasper komt uit de merriestam 99. Hij is een zoon van Alwin en zijn moeder is Hieke van de Peesterhoeve. Een ster dubbel A, dochter van Pier 448. Vervolgens Leensje E, sterprestatiedochter van Minse 384. Dan komt een stermerrie van Foppe 290. Gevolgd door een sterpreferente merrie. Zijn moeder Hieke haalde een dubbel A-predicaat dankzij 80 punten in de IBOP. En beter nog deed haar halfzus Ebeltje het. Die scoorde 83 punten en werd het afgelopen jaar tweede in de Frisian Talent Cup.
Jasper heeft een verwantschap van 18,2% en zijn stokmaat is 1,67 meter. Here you see Jasper, number 53. He is from Mareline 99. His kinship is 80.2%. His height at withers 1.76. Jasper is a son of Alwyn and he's from a very sportly Mareline. His mother is Hielke van der Peesterhoeve, star AA, a daughter of Pier. And she scored 80 points in her EBOB. She also has a half-sister who got a AAA score in her ABFP with 83 points. This mare called Abeltje is a daughter of Meinte, and she was second in the Frisian Talent Cup last year. Nummer 55, Jouwert van Tjonger. Een zoon van Menne uit een stermerrie van Siebald. Vervolgens een sterpreferente Feitse, gevolgd door Jolanda, sterpreferent prestatie. Een dochter van Heerke. En deze Jolanda is kroonjuweel. Dus dat betekent dat ze al 2 keer 4 nakomelingen heeft gekregen die ster of meer zijn. En Jolanda heeft ook haar stempel gedrukt, onder andere in de wolwarenfokkerij. Jouwert is uit de merriestam 49. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,6 en een stokmaat van 1,65 meter. Hier zie je Jouwert van het Tjonger. He is from Mareline 49 with a kinship of 18.6%. And his height at withers is 1.65. He's a son of Menne. His mother is a star mare from Siebald, a star preferent Feitse, and the third dam in his line is Jolanda, star preferent Prestatie, a kroonjuweel, a mare who had a lot of impact also in the so-called wolwaren breeding. Jouwert is bred bij Jelly Veldman uit Donkerbroek en is owned bij Rudy Rienstra uit Wommels.
Nummer 56, Luc van den Domineeshof. Een zoon van Menne uit Nadia van de Wijzend, een stermerrie van Dries. Zijn grootmoeder is sterpreferente Gerbrich, een dochter van Heinze 354. En dan volgt Atje, sterpreferent, en Vredau, wederom een sterpreferente merrie. In deze sterk fokkende lijn uit merriestam 36. Luc heeft een verwantschap van 18,3% en zijn stokmaat is 1,64 meter. Zijn moeder, Nadia van der Wijzend, is op de fokdag in Noord- en Zuid-Holland ooit al eens kampioen geworden. En een halfzus van de moeder heeft in de fokkerij bij Willem Lokhorst, Lieke van der Wijzend, enorm veel succes opgeleverd. Here you see number 56, Luc van den Domineeshof. He's from mare line 36. His kinship is 18.3% and his height at withers is 1.64 meters. He's a son from Menne out of a star mare from Greece. And then 3 generations in a row star preferent mares. A strong breeding mother line. His mother became a champion on the breeding day in North and South the Netherlands. And the half-sister of his mother is Lieke van der Wijzend, and she also delivered a lot of breeding success. Luc is bred and owned by the family Denen in Oost-West-Middelbeers.
Het geluid werkt weer. Nummer 50 naar de volgende ronde. Nummer 51 is een groot ramig paard. Zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange verticale hals. Is ook voldoende sterk in de bovenlijn. Kruis is iets hellend. De stap was voldoende ruim, maar mist daarin wat tact. De draf was wat in een hoog ritme. En het voorbeen zou meer uitgelegd moeten worden. De galop zou wat opwaartser mogen zijn. En voldoende ruim gesprongen. Nummer 52 is een paard met veel front. Heeft daarbij ook een lange hals. De schouder is voldoende schuin. Paard heeft ook een sterke bovenlijn, een voldoende lang kruis. Paard zou wat meer kwaliteit in zijn benen moeten hebben. Hij is wat koelhakkig. De stap was voldoende actief, maar mist daarin wat ruimte. De draf was voldoende opwaarts. Mag ook daarbij het voorbeen iets meer uitleggen. De galop was wat neerwaarts, mist daar ook in wat souplesse. Nummer 53 naar de volgende ronde. Nummer 55. Een paard met een voldoende edel hoofd, iets horizontaal in zijn hals, heeft een iets steil schouder. Is correct in de bovenlijn, heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte kunnen hebben. Paard mocht ook iets correcter in zijn beenwerk zijn. De stap is voldoende ruim, maar mist daar wat lichaamsgebruik. In draf zou je wat meer zelfhouding mogen hebben, wat meer front. En het achterbeen meer onder het lichaam kunnen zitten. In galop is hij wat neerwaarts en mist daar ook in wat souplesse. Nummer 56, een paard met veel behang. Zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft daarbij een voldoende lange hals. Iets steil in zijn schouder. Zou in de rug iets sterker mogen zijn. Is voldoende aangesloten met kruislendenen. Kruis is voldoende van lengte. Paard zou ook iets meer kwaliteit in het voorbeen kunnen hebben. Heeft wat ongelijke hoeven. En achter is hij wat koelhakkig. De stap is voldoende ruim, maar zou taktmatiger moeten zijn. In draf is hij voldoende opwaarts, maar zou meer gedragen kunnen zijn. De galop is voldoende ruim, maar iets neerwaarts. En dat betekent dat uit deze groep 2 paarden, 2 jonge hengsten geselecteerd zijn voor de tweede bezichtiging in januari. Tijdens de hengstenkeuring, dat zijn de nummers 50 en 53. Joeke M. en Jasper hebben een uitnodiging voor de tweede bezichtiging. In this group, 2 young stallions have an invitation for the second viewing next year in January on the stallion selection. The second viewing, it's the numbers 50 and 53, Joeke M. and Jasper. And that brings the score of total young stallions until now on 20. With one more group to go, of course. En inmiddels is het 5:15 en we gaan beginnen aan de laatste groep. De
dan is het ook weer bijna, denk ik, 6 uur voordat we klaar zijn. Dat was ook een beetje gepland. Wat dat betreft gaat het allemaal, loopt het mooi op schema. Maar het is wel een lange dag. Nummer 57. 57 Jan K. Komt uit stam 129. Een verwantschap van 18. Stokmaat 1,60. De vader is Alwin. De fokker-eigenaar H. Kuiper uit Oosterend. De moeder is een sterpreferente AAA Mary van Monte. Dan kom je bij Jitske van Vriedewig, sterpreferente Mary. Witske van het Oost, sterpreferent. En Dienke, sterpreferent. Veel preferent bloed in de moederlijn. De moeder heeft een 83,6 voor de ABFP-test. En Hengst komt uit dezelfde lijn als Alke, 468. Janka, Kinship 18, height of the winners 160. The father is Alwin. De moeder is Elbrich van de Altloop. Star preferent, AAA. Breeder owner is H. Kuiper uit Oosterend. And this stallion come out the same breeding line als Alke 468. And a lot of star preferent blood in this Hengst. Dat was dan alweer de eerste van deze groep, nummer 57. En zo te horen heeft hij er wel zin in. Was de presentatie van nummer 57, Jan K. Nummer 58, Jorke van de Kamperdiek. Geboren op 2 april 2019, stam 110. De vader is Menne. De fokker is S.A. de Vries uit Witmarsum. En eigenaar is Kees en Anja van As, Bikker uit Rumpt. Verwantschap 18,7. En 1,68 is de schofthoogte. En de moeder heeft een AA predicaat achter haar naam. Een 79 punten behaald op de ABFP-test. Jorke van de Kamperdiek. Kinship 80,7. Height of the withers 168. From the breeding line 110.
De vader is Menne. De moeder is Lopke van de Kamperdiek. Ster, dubbel E. Dit is een star mare from Tjalle. Opgesteld in de kooi voor de jury staat nummer 59, Kai van het Veldzicht. Uit stam 50, geboren op 25 maart 2019. Een verwantschap van 18,4. 1,69 is de schofthoogte. Dat is een jonge Alwin. Fokker is mevrouw A. Timmermans de Vries uit Wijk en Aalburg. De eigenaar is de familie Volmer uit Lunteren en de heer P.N.M. Tank uit Vragender. Dan komen we dus in de moederlijn. De stalnaam van het Rijtsfield bij Liewe Wiersma. Komen we dan terecht in Rinsuma Geest. Joukje van het Rijtsfield, een ster preferente dubbel A-merrie. Dan krijgen we Titia van het Rijtsfield, ster. Dan krijgen we Gisella 2 van het Rijtsfield, ster. En dan komen we terecht bij Gisella van het Rijtsfield, ster. En deze merrie is ook kampioen geweest in 1997 op de Fokdag bij Taatbehoort in Berchem. De moeder van deze hengst is preferent op de eerste 4 nakomelingen. Kai van Veldzicht. Kenship 80.4. Height of the width is 169. It's the son of Alwin. De modderlijn is van het Rijtsfield met Gisella, wordt champion om de keuring in Taatbehoort, Friesland. Owner, familie Volmer Lunteren en de heer P.N.M. Tank Vragender. Breeder mevrouw A.M. Timmermans de Vries uit Wijk en Aalburg. Nummer 59.
En dan zijn we weer op de helft van deze groep. Nummer 60, Jack van de Bokkenfarm. Komt uit stam 128, geboren op 16 april 2019. Een verwantschap van 19. Schofthoogte van 1,60. De vader is Beert. De moeder is Jeltje van de Bokkenfarm. Een kroon dubbel A-merrie. De fokker is Cor en Nel Beentjes uit Heilo. En de eigenaar is Dick Rooyens uit Wel. De halfboer Bono liep tot op de allerlaatste dag mee in het centraal onderzoek. En Jack was veulenkampioen Hengstveulens in 2019 bij de fokvereniging Noord- en Zuid-Holland. Number 60, Jack van de Bokkenfarm. 160, the height of the withers. Kinship 19. It's a son of Beert. And the mother is Jeltje van de Bokkenfarm. It's a Kroon double A mare from Norbert. Jeltje van de Bokkenfarm komt weer uit Renske van Shamrock. Een sterrenmerrie van Dries. Dan komen we bij Fardo. Een sterrenmerrie van Leffert. Nummer 61, Jibbe van de Grote Welen. Komt uit stam 2. Geboren 18 maart 2019. Vanschap 18,4. En een schofthoogte van 1,63. Dit is een nazaat van Alwin. Fokker, de heer J. Jansen en mevrouw H.H. Jansen uit Heten. En die zijn ook nog eigenaar samen met de familie Volmer uit Lunteren. De moeder is Famke van der Sonnes en dat is een kroonmerrie triple A uit Jerke. Dan komen we bij Sandrine van der Sonnes, een stermerrie van Teunis. En zo komen we uiteindelijk in de lijn van stam 2 van Anneke Kuipers bij Sierda terecht, sterpreferent. En de moeder had 85 punten, dus daardoor die triple A behaald.
Sierra sterpreferent was ook de moeder van de dekhengst Nanning. Jippe van de Grote Welen. Kinship 80.4. Height of the Wit is 163. Son of Alwin. De moeder is Famke van der Sonnis. Kroon. Triple A. From Jerke. And when we go back in the line, in the breeding line, then can be by Sierda, sterpreferent. And that's the mother of the Studbuck Stallion, Nanning. We hebben de ene laatste van vandaag, nummer 62. We hebben het er bijna op zitten. Lukke van Lungau. Verwantschap van 16. Schofthoogte van 1,67. De vader is Omer. Fokker is Friesenveerde Lungau. En de eigenaar is Demi van Nuys uit Mierlo en Stan Derksen Oosterhout. Silke van de Spokendam. Dat is een stermerrie uit Fabe. En dan zien we verder in de merrielijn nog Nienke F. een stermerrie van Lolke. En dan krijgen we Onyx en Penny. En dan hebben we 2 sterpreferente merries. Dan komen we ook in de Volkersma stam terecht, stam 50. Waar onder andere ook Anton uit deze lijn komt. '62 Luc van Lungau. Kinship 16. Height of the Wit is 167. The father is Omer. And the mother is Silke van de Spokendam. A star mare from Fabe. The breeder is Friesenveerde Lungau. The owner is Demi van Nuys Mierlo en Stan Derksen Oosterhout. And this stallion comes out the same breeding line from Anton.
En dat was de presentatie van nummer 62, de ene laatste van deze dag. Vanmorgen om 8 uur begonnen. En we zien zo nummer 63 in de baan komen. We hebben vandaag 63 hengsten gehad, waarvan er natuurlijk een aantal afgemeld waren. De teller staat op dit moment op 20 hengsten die door zijn naar januari. En het is dus nog even afwachten wat deze groep straks nog geeft. De laatste groep. Nummer 63 staat inmiddels bijna voor de jury. En dat is Jannes. Jannes komt uit stam 110. Geboren op 10 april 2019. Verwantschap van 18,5. Een schofthoogte van 1,68. De vader is een Menne. Fokker-eigenaar is Matti te Luggenhorst uit Eibergen. Gaan we even naar de moederlijn. Dat is een stermerrie uit Tjalle. Tetske Anna. Dan gaan we naar een ster sportmerrie. Riemke van het Horstenplak. Een Wopke. En dan gaan we naar Dielke van de Pieters Puitshoven Hoeve. Dat is een ster preferente merrie van Nikele. '63, Jannes, Kenship 80.5, height of the width is 168. The father of this stallion is Menne. The mother is Tetske Anna, a starmare from Tjalle. Breeder en owner Matti te Luggenhorst uit Eibergen. Nummer 43. En dan hebben we de laatste groep in de baan. Nummer 57 tot en met 63. Houd een klein beetje afstand. Het is vandaag
geweldig verlopen en laten we het ook zo houden, zonder ongelukken. En ik denk zeker dat we kunnen terugkijken op een hele mooie dag. En we zouden dan ongeveer om 6 uur klaar moeten zijn. Het is inmiddels 5:15, dus wat dat betreft loopt het heel mooi wat betreft het programma en het tijdschema. Zeven hengsten nog in de baan. Ze worden nog eens even goed bekeken door de jury. En dan gaan we kijken welke van deze 7 meegaan naar 13 tot en met 15 januari. Ook hier in Harig. En volgens mij kan zo de eerste opstellen. Ik zie dat Piet Bergsma de microfoon in de hand heeft, dus we krijgen de uitslag van de laatste groep. Onze laatste groep, voordat ik verder ga met de beoordeling, wil ik toch iedereen even een complimentje geven van dat het zo rustig is verlopen. Ook aan de voorbrengers en de trainingsstallen, de hengsten waren vrij rustig in de kooi. Complimenten daarvoor. Ik begin met nummer 57, die mag een ronde verder. Nummer 58, ook een ronde verder. ' 59, ook een ronde verder. Nummer 60, ook een ronde verder. Nummer 61, mag ook een ronde verder.
Nummer 62. Een paard met voldoende front. Iets lang in zijn hoofd. Schouderlichter is een beetje stijlschouder. Zou in de rug ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Het beenwerk zou meer kwaliteit moeten uitstralen. De stap is voldoende ruim, maar mist daarin souplesse. Draf blijft hij neerwaarts, heeft hij een hoog ritme en is hij niet gedragen. In galop zou hij ook meer gedragenheid moeten laten zien en is hij neerwaarts. Nummer 63. Zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft voldoende halslengte, is iets stijl in zijn schouder. De bovenlijn is voldoende sterk. Kruis zou wat meer lengte mogen hebben. In stap zou het paard iets meer ruimte moeten maken en ook iets meer tact kunnen hebben. In draf is het paard gedragen en heeft een goed voorbeengebruik en wordt het achterbeen ook goed onder de massa gezet. In galop is het paard voldoende opwaarts, heeft ook een voldoende sprong. Dat was de uitslag van de laatste groep. En in januari zien wij terug nummer 57, 58, 59, 60 en 61. Dus weer 5 uit deze groep. Dat komt neer op vandaag 25 hengsten die naar de tweede bezichtiging gaan. Ook 25 hengsten die dus ster zijn geworden vandaag. 25 stallions we see back on the second viewing in January hier in Harig. Dank jullie wel voor jullie aandacht en allemaal een goede reis terug.